Welkom allejaar bij Roze Sneun, live vanuit de City of Love, Leeuwarden. Dit is de dag dat elke nien wijze kin en mooi water is. Als je nou man of vrouw binnen, als je je oors vielen of net, je het kinnet en ooit zodat alle dagen ik zou wijzen matten. Roze Sneun, dat gaat over de diversiteit van seksualiteit, van gender. En wij binnen der live bij. We doen een verslag dagelijks van de Pride die het voorbij komt. En ik zeg wij, want ik doe dat hier met Sipke-Jan Bousma. Presentator, programmamaker. Vooral ik het misschien wel in de functie van Rainbow Warrior. Of vooral als die zelf. Ja. Hoe is het om hier Youth te wezen in de City of Love? Heel speciaal. Ja, bijzonder. Het voelt fijn. Het voelt dat alle kleuren er wezen maaien op een dag als Youth. Het is een dag, een historische dag. Historisch? Ja, het is echt historisch. We gaan nog nooit zo grutsk de diversiteit viert hier in de provincie. Dat we het echt litten. Roze Sneun is officieel nog nooit hier in Friesland-West. En toen ik de laatste keer op social media iets over zei, toen wie er een man uit het buitenland die hier wennen had, die zei, best verjetten. Op 3 mei 1980, toen winnen we hier maar een demonstratie. En dan weten dat Roze Sneun, dat komt voort uit de beweging uit Amerika, wie de Stonewall-rellen, dat wie toen de opstand en politie die kwamen een kroeg binnen, een homokroeg, en die sloeg. Ik wil het woord eigenlijk net broeken, maar die sloeg iedereen in een war. En toen hier zei dit kan het. En de lesbiennes, de transgenders, de drag queens, de gays, die staan op. En toen kwam er een demonstratie. En vanuit die periode van demonstraties van wij zijn de rek, wij gaan gelijke rechten, wij willen horen van waar we willen horen, is deze beweging ontstaan. En, en zij is Roze Sneun ontstaan hier in Nederland. En in 1980 wie dus hier in Ljouwt een demonstratie, die is echt universal. 1980 heb je het dan over? 1980, 40 jaar geleden, nog eigenlijk nog maar. Je media die er iets over skreun, want dat vonden ze net interessant genoeg. Okay. Homo's, lesbiennes, maar net over skreun wordt het eigenlijk gewoon de kast in treun. En er is eigenlijk bijna niks over zijn toen. En, en dan staan we nou hier. Dan staan we hier met de camera's van Omroep Friesland. Dan maken we portretten van alle Friesen hier uit Friesland die grutsk binnen. Van prachtige ouders, ze zullen hier komen. Van Heiten en Pakers en Beppers, die grutsk binnen op wat wij binnen. Dat we horen. Maar dit is de dag van de leefde. Voor iedereen. Dat is deze dag. En is zo'n dag nedig? Voor mij wel. Want de leefde is misschien wel het mooiste wat er is. Zeker. En ik ken de leefde ook. Dat is hartstikke fijn. En ik gun dat iedereen. En ik denk dat iedereen wel de leefde kan. Ik vind, als we de leefde vergrutten kennen, is dat alleen maar mooi. Dat is het doel eigenlijk. De leefde vergrutje voor elke nien. Voor elke nien. En iedereen is welkom, Jood. Ja. Dus waarom rekt dat hij zo persoonlijk? Nou ja, ik ben ook een jonkje geweest hier. Ik ben opgegroeid in Den Bosch. En ik zie echt het ding, wat vind ik nou leuk? En ik ga mijn seksuele identiteit en echt ontwikkelen. Of tenminste, nou, ik ben natuurlijk gay. Tenminste, ja, precies wat ik zei. Ik ben natuurlijk gay. Maar als je opgroeit in een brood die voornamelijk hetero is. Hè, ze zit ook wel de heteronormativiteit. Een beetje een apart woord. Maar de meeste mensen doen ervan uit dat mensen hetero binnen. Ja, dan maak je ziekje van wat ben ik nou? En dan moet ik het nog een keer sissen ek.
gelukkig is in deze dagen soms het net iets nedig om het te zeggen. Maar toen wel. En ja, dan was het een drempel. En ik heb prachtige ouders. En mijn mem is helaas storm. Mijn heid is er nog steeds. En ze hebben me altijd omarmd. Ze hebben altijd, toen ik over wie hij in zal zijn, jongen, als je in plaats van op een famke op een jongen verliefd was, is helemaal prima. Wij vinden dat goed. En ik wie over, ik zei nee, natuurlijk niet. En een kop als een boei. Maar ik ben zo blij dat ze dat dien hebben. Want ik ken wijzen wat ik ben. En later, ja, wie het zei. Toen waren ze nog steeds wel een beetje verbaasd. Oh, mijn heid zei overigens, ik had hier een hele leven al witten. En weer een bijzondere helderziende man in Damwoord. En die zei, zeg maar, hij loopt iets meer naar de jonkjes, naar de famkes. Maar het komt toch wel goed. Dus die had het altijd onthouden. Ja. Maar En dat gunst zo elke niet. Dat gun ik elke niet in. Ik gun elke keer zulke orders. En dat ze het even net weten, dat ze even uitziekje hoe er dan mee om te gaan. We zullen zo met die prachtige orders heiden met machine die daar graag over vertellen willen. Ik gun iedereen die leefde, die warmte. Want die is er op sommige plakken net. Nee. En daar zijn we echt bewust van wezen. Er is nog wel wat te doen. Ook hier in Friesland. Dat is deze dag, de dag van de bewustwording. Ja. Wat is het programma, Joert? Want wij zien je vooral hoe het wet. Er komt daar een hele optocht voorbij, maar er is volle meer, hè? Er is een ontzettend volle te doen. Ik zou eigenlijk iedereen uitnodigen willen naar Ljouwta. Je kunt zak komen, hè? Je kunt een zak komen. QR-codes, Ja. je zal je boeten. Er is de Pride Parade, daar staan we eigenlijk een beetje op te wachten. Die is nou begonnen bij de Blokhuisport. Die komt hier samen met die in Loons. En die gaat hier binnen terug. En dan de Nijsteed. En dan, hoe herinneren we dan? Dan mag ik even zien. Dan haast de kelders. En dan mag ik altijd even zien hoe het dan altijd rint. Nou, ze maken je mooi rondje door de stad. En dan via de presentator weer, hier komen ze weer aan. Dat is hier een ding. Er is een ecumenische kerkdienst op dit moment. Er is in een Neushoorn een prachtig educatief programma met theaterprogramma's, met dingen van Ber voor alle mensen van alle leeftijden theaterprogramma's. Dus een informatiemarkt tussen de Harmonier en het Ceylon en een hoofdprogramma op het Ceylon. Met Shermanrise een gospelkoor. Er is de House of Vineyard, hele bijzondere optredens van folkdansers. Kid Creole en de Coconuts komen. Yes. Dus het wordt een groot feest hier. En er is ontzettend veel protten te doen. Dus zij is al van, de wut ik zong en zij staan hier al voor uw kleer. Ja. Maar ik zou graag eerst de dirigent er nog even bij hebben. Zullen we Hoe even zet ik kort? De dirigent of is er... Ja, mag ik Ja, even... Rindert en Rindert, Gert-Jan Hoekstra. kom eens even naar voren. Ja, want deze bij de heren bin van Homokoor onder andere het jarenlang optreden eind 2011 en toen dachten ze van nou, we hebben nou zo volle lustrums gaan, we houden er mooi op. Waarom? Ja, waarom? Er zouden sowieso een paar leden stoppen. Er waren een paar leden overleden in de voorgaande jaren. En ja, ik denk, heeft het nog wel zin om verder te gaan? En toen, toen hebben we toch maar het besluit genomen om te stoppen. Ja. Helaas. Maar het was wel een mooie tijd. Ja, want wat wie hem rol? Wat hij hem dien voor de meesten? Nou, ik denk dat wij toch wel gezorgd hebben voor een stukje acceptatie binnen de homo-wereld. En altijd met veel humor hebben wij mensen toch wel toch een cadeautje gebracht, denk ik. Ja, viel dat zo als een cadeautje? Ja, maar het wie ik van uzelf altijd plezier in het jongen. En dan mij gelijkgestemden. Dus dat wie ik altijd heel leuk om te doen. Ja. Dus heb je al misschien vast een plakzietje tussen de man? Of Ja. is nog hier een vraag om te Nou ja, want ik dat dacht, mag natuurlijk. je hè? komen weer bij elkaar. Wat dacht je? Maar wat komt echt bij elkaar? Dat kennen wij ook. Ja, dat tochten wij zeker. Ja, ja waarom net? En waarom het net? enthousiasme weer echt heel grut om weer bij elkaar te komen. Dus De hoed. Fijn. Speciaal voor Roze Sneun, hè? ja, speciaal voor ons. Een jongen, dan is het ouderoen en dan gaan we weer uit elkaar. En dan, waar weet hoe het zien hier, maar... Maar Joert, speciaal voor deze dag. Zal ik eens even Ja, daarheen? je vast de tussen die man. Wat ben mooie herinneringen om die tijd? Ja, er zijn zoveel mooie herinneringen. De optredens in Boetelon van zelfs, de Various Voices, dat die maar alle jaar homokoren uit heel Europa. Dat is altijd fantastisch. Maar ook hier in Ljouwert, het straatfestival, elke jaar, dat we heel leuk hebben, heel vaak dien. Ja, uw eigen lustrums, die we 4 keer gewoon hebben. En dat wie fantastisch. En terug hier in Loon, Nederland, waren uitnodigen op bevrijdingsfestivals, overal binnen West.
Wat hij Jim budgetten van die acceptatie of emancipatie van, nou ja, van de homo's dan, in Jim geval? Oh, dat is een lastige zeg. Te vroeg morgen. Ja, ik denk toch wel dat we wel een boodschap hebben gebracht. En ja, dat de acceptatie toch wel, ja, hoe moet je dat zeggen? Misschien helpt dat, maar jongen, maar humor. Met humor en zelfspot zeker. Ja, Humor en zelfspot. daar Zal moet ik ik eens een even... drama van maken. Geen drama, humor en zelfspot. Zal ik eens even checken of dat echt is... Dat is net bij mij een verkeerde adres. is een protodrama? Serieus ben ik. Ja. Ja. Jim Sillis hebben die even jongen voor u. Hè? Wat zullen je zongen? We zongen Trijfest, dus we beginnen met I am what I am. En dat zei dus natuurlijk eigenlijk alle jaren al. Ja. Ja, no words needed anymore. I am what I am. Maar het is wel belangrijk, hè? Is die zelfs weer. Ja, en het mooie is, wij kennen elkaar. Of wij kennen uzelf hier wezen. Elke keer kent zichzelf wezen in Nederland. Wij maken er nog altijd van vluchten. Maar als je naar Oorland zegt, dan is er nog heel wat te doen. En dat je hem geer komen als man, maar eens jongen, waarom is dat zo belangrijk? Sommige mensen die denken van, ja, maar mat dat nou? En maar waarom kom je er nou bij? Maar en, is dat nou nodig? Ja, nou ja, als je in een oorkoor zongen, dan zong je altijd door het famke en het jonkje. En wij zongen hier over het jonkje en het jonkje. Onder andere. Ja. Mooi, mooi. Hey, en je hebt een prottejern ben je hem de West, hè? Is er hier echt sprake geweest van leefde in het koor? Ah, mooie vraag. Het is ieder en al leefde. Ja. En seks. Oh, ja, nou, dat is het. Als dat er nog bij komt, is echt een bonus, een Ja, plus. dat is Een pluspunt, ja. Zullen we eens even jerren? Het eerste Ja. nummer is... I am what I am? Oh, If I was gay. if I was gay. Is dat nog een vraag van iemand hier? Misschien wel voor een oor. We gaan even jerren. If I was gay. Ja. Oh, we moeten de dirigenten wel bij Ja, dat gaan is misschien natuurlijk. wel handig. Dank u wel, Rindert en Gert-Jan. Nog één keer speciaal van Roze Sneun, homokoor, onder andere 4 lustrums hebben ze viert. En nou binnen hier inlauwt op Roze Sneun. Ze binnen waard ze binnen en ze jongen waard ze jongen. If you were gay. If you were gay, that would be okay. I'd me 'cause hey, I'd like you anyway. Because you see, if it were me, I would feel free to say that I was gay, but I'm not gay. If you were queer, I'd still be here, year after year, because you're dear to me, and I know that you would accept me too. If I told you today, guess what, I'm gay, but I'm not gay. I'm happy, just being with you, So what should it matter to me what you do in bed with guys? 'Cause I'm okay if you were gay, if you were gay. I'd shout, hooray! And here I'd stay, but I wouldn't get in your way. You could count on me to always be beside you every day, to tell you it's okay. We were just born that way, and as they say, it's in your DNA, you're gay. If you were gay. Ah, mooi. Dit is al hartverwarmend. Hier, ja, heerlijk. Oh, wat? Ze staan nog. Ja? Ja, ga je hem nog hier? Ja, graag. Ja, want we zijn in afwachting van de boten. De parade, de Pride Parade, is begonnen bij de Blokhuis Poorten. En kan elk moment hier langskomen. Nou, we staan er klaar voor. Hè? Maar het volgende nummer. The Man I Love. When the mellow moon begins to be
be big and strong, the man I love. And when he comes my way, I'll do my best to make him stay. He'll look at me and smile, I'll understand, and in a little while he'll take my hand, and though it seems absurd, I know we both will say a word. Maybe I shall meet him someday, maybe someday, maybe not. Still I'm sure to meet him one day, maybe Tuesday will be my good news day. He'll build a little home just meant for two, from which I never roamed you, and so else above I'm waiting for the maybe I shall meet him someday, maybe someday, maybe not. Still I'm sure to meet him one day, maybe Tuesday will be my good news day. He'll build a little home just meant for two, from which I'd never go. And so else above, I'm waiting for Mooi. Tiegen, Molje. The Man I Love. De liefde wordt nou al bezongen. Hoe mooi is dat? Om 12 uur staan je hem op het hoofdpodium, op het Zeiland. Een protte plezier. En maakt er een sprankelende dag van. Dankjewel. Ja, en je hebt al wat applaus van die kant. Ik wil even tussen je hem teruggaan. Kist mij komen? Dan haast een behoorlijke kabel. Ja, eens even. Bij de octopus, helemaal mooi. Een prinseske, liedsprinseske zit daar. Hallo, ga je hem de zin aan? Hoi, wat is een mooi uitleven. Het is een beetje verlegen. Haak wat ervaring met Ben, maar ik kan altijd even... Hoi, hoe is het met jij? Gaat het goed? Kom eens. Wat is dat mooie octopus? Kom maar, kom eens even. Hoe is het met jij? Wat is er prachtig uit. Wat zie je er mooi uit. Wat ben je mooi aangekleed. Vind je de octopus ook mooi? Ja. Hij heeft een memje minder. Kom eens bij. Praat je in Fries of is het Nederlands? Je kunt het verstaan. Dan wil ik in het Fries. Je bent hier te keren. Je komt voor de Pride, hè? Ja, klopt. Ja. Hoezo kom je met dit hier naar daar? Nou ja, het leek ons wel leuk voor haar om een beetje daar kennis mee te maken. Ja. Ja. En hoe is dat dan? Ja, hoe is dat? Kennis maken. Kennis maakt ze mij. Nou, dat dit bestaat en dat het leuk is om daar deel aan te nemen. Ja. En hij krijgt ook al maar een mooie eren op de kop, hè? Het stiert er ook wel goed. Ja. Nou, het is ook goed voor haar om te laten kennismaken dat alles oké is. Hè? Dus hoe vroeg je daarmee staat, hoe het normaler wordt, denk ik, voor haar. Ja, dus dat is ook wel een ding, denk ik. Ja. Nou, mooi. De is prachtig. Mijn dag is nou al goed. Leven Scott. Protte plezier, hè? Dan komen we samen meteen al je boten aan. Wordt hartstikke leuk. Veel plezier, hè? Is het wel zwaaien? Ja, leven Scott. Tot later. Dankjewel. Protte plezier, Joet. In afwachting op die boten die hier aan Del komen,
Intussen bij mij oerscoot, want het wordt wat een in- en uitrin van gasten. Bas en Marijke Westerhof en Rikst. Welkom. Je bent een Rijnbarger gezin. Dan begin ik bij jou, Rikst. Want vertel. Ja, dat klopt inderdaad. Ja, mijn broer en ik die zijn queer, zoals ze dat dan noemen. Ja. Deel van de LHBTI-gemeenschap. Wat betekent dat voor jou, dat je queer bent? Voor mij betekent dat ik, eigenlijk, ik val dan op meiden. En ja, het is voor mij wel een belangrijk deel van mijn identiteit, denk ik. Ja. Wie dat moeilijk om daar voor u te komen, om erachter te komen? Hoe wie dat voor jou? Erachter komen vond ik wel moeilijk inderdaad. Omdat je dan toch anders bent dan de rest. Voel je dan een beetje, ja, het is toch ongemakkelijk in het begin. Maar ervoor uitkomen vond ik niet heel moeilijk. Omdat ik dus hele accepterende ouders heb. Dus ja, dat was wel makkelijk voor mij, ja. Dus binnen dat gezin is dat makkelijk. En hoe is het ter boeten? Erbuiten, ik vind wel hoe ouder ik word, hoe makkelijker het wordt. Maar toen ik wat jonger was, was dat zeker wel spannend. Omdat mensen toch, het is niet altijd geaccepteerd door iedereen. Dus ja. Wat zo steeds wel, het vinden mensen die jong zijn en die het nou sjurren en die daar ik mooi wrakselen en die dat moeilijk vinden? Ja, ik zou willen zeggen dat je oké bent zoals je bent. En dat er geen haast achter zit. En dat je gewoon de tijd moet nemen om erover na te denken. En ja, je hoeft het ook niet per se te vertellen, maar gewoon je bent zo oké zoals je bent. En er zijn heel veel mensen zoals jij. En ja, het kan heel goed. Het komt helemaal goed, wauw. En wat is het voor jou dat roze sneur nou eindelijk in Lauwert is? Ja, heel tof. Ja, echt heel leuk. Je ziet natuurlijk heel vaak in Amsterdam de grote Pride en zo. Maar hier in Leeuwarden is het ook wel heel belangrijk, denk ik, dat er meer zichtbaarheid is. Voor mij is dat wel heel belangrijk, want ja, ik identificeer me toch ook wel als Fries en als Leeuwarder. Dus vind ik heel mooi dat mijn stad hier ook een steentje aan bijdraagt. Ja. Wat gist je het dwan? Ik ga gewoon lekker rondkijken, naar de boten kijken, vlaggen kijken, gewoon blij zijn en met mijn vriendin hand in hand lopen. Ja. Dus dat oorzik, Rikst? Ja, zeker. Ja, dat vind ik wel heel belangrijk dat ik dat gewoon doe. Ja. Maar ik even Miranda, wij hien vorig jaar Friesland kleurt. Ja. Dat wie eigenlijk campagne oer Friesen, trotske, grutke Friesen, die hoort zichzelf vertellen. Ik hiet er in het begin even hoor. En we hien die campagne en Rikst en Jesse wien de eerste die mij een mailtje sturen van wij willen uw verhaal vertellen. En ik vond het zo hartverwarmend. En Jim hint door je ouders. Stien Grutske. Als in Marijke, ja. En het bijzondere is dat in ieder letter, want Roze Sneur wie er natuurlijk net in 2020. De campagne is er welkom, de website is er nog steeds. Je kan nog steeds alle verhalen zien. Maar toch dat brugje van je en dat mooie van ik ga Grutske ouders. Winnen we dit hier bezig met Rijnbogenvlaggen van Friesland. Om zoveel protte mogelijke vlaggen online of in het echt te planten. En toen binnen we terug binnen we bij deze twee kanjers gaan. Ja. Vertel zelfs maar even hoe hoe belangrijk is dat voor... Ja, nou ja, sorry. Ja, dat is voor ons super belangrijk. Hartstikke mooi dat je ons benaderde, natuurlijk via Rikst en Jesse. We vinden het heel belangrijk om zichtbaar te zijn en dat die regenbooggemeenschap ook veel groter is dan alleen onze kinderen. En Juist ook als ouders, ik. Juist als ouders en ik, heiten en memmen, beppers en pakers en iedereen eromheen. Daar gaat het om. Maar bij mij al koor, het gaat om verbinding. Want hoe reageert een beppe daar dan op, denk ik? Want je jerk wel van wat oudere meesten van... Ja, mat dit al die jaar. Die begreep het net altijd even goed. Nee, nou, Rikst, hoe fiet Beppe het? Beppe is er helemaal oké mee. Dus die is super accepterend ook. En het maakt haar allemaal niks uit. Nee. Dus, Misschien pleert ik nou alle ouderen weer in een hakje. Ja, want het klopt. hoeft helemaal net zo te wijzen natuurlijk. Nee. Mijn mem die is altijd, zo ben ik grutbracht van iedereen is gelijk. En dat er net daar, het gaat om de leefde. Dus ik naar mij daar van, nou ja, als het al op famkes valt, dan is dat prima, kist bij u kwijt. En dus dat dus ben, regenboog ben binnen, dat vindt ze helemaal prima. Maakt het haar niks uit. Maakt het mij net een donder uit, zei ze. Heerlijk. Gelukkig maar. Ja. En toch is het saai in de wereld. Er zijn meer hetero's over het algemeen dan de diversiteitsgroep. Is dat zo'n procent LHBT? Ja, dat is een, ja. Oké. Hier op de Tien, zei iets. Ja. Heb je even een beeld? En hij hem wel eens, kun je een voorbeeld nemen? Want soms dan is het wel een kwetsbare situatie. Hij hem wel eens een impactvol moment maken wat dat dan gaat.
Ja, zeker. Met name rond Jesse heeft wel eens wat gespeeld, eigenlijk al op de lagere school. Ja, dat hij toch het lang haar en zoals nagellak op en zo, en dat hij daardoor toch gepest werd of uitgescholden werd voor homo. En ja, ook als je dat dan bespreekt bij zo'n school, dan wordt dat eigenlijk helemaal niet opgepakt. Of dat doen die jongens nou eenmaal, zo zeggen ze dat nou eenmaal, maar dat bedoelen ze niet zo. Dus dan merk je dat die acceptatie niet zo breed is als je soms wel het gevoel krijgt vanuit je eigen omgeving, vanuit de media soms ook. Ja. Vanuit de media? Nou ja, er is natuurlijk, als ik kijk op de tv, zijn er natuurlijk best wel veel creatieve en mensen die natuurlijk vanuit die gemeenschap komen. En dan heb je ook het gevoel dat dat heel acceptabel is, zeg maar, geaccepteerd is. Ja. Maar in de dagelijkse praktijk, werkelijkheid is dat dan oors. is dat wel eens anders. Ja. Is dat het belang van de vlagen? En hij hing het hier trouwens fantastisch mooi grut. Ja. Nee, Hij heeft even je best verdiend, Ja, hè? we hebben eens best verdiend. Ja. Ja, die vlagen, dat bezit een hele protte. En zeker deze mooie, maar die pompenbladen, hè. Want ik krijg dus riks, ik viel me ekvries en louter. En dus dat is hartstikke belangrijk. Dat is echt een prachtig symbool van verbinding voor u. Dus hij wappert ik vaak. Als het kind, dan hing het er aan ons huis. En dan zei Riks altijd van, ja mem, hij moet naar Boetenta. Want dan is er maar één buurjonkje die denkt, ik weet het net. Dan weet hij, kies bij u terjochten als er wat is. Dus, De vlagen uit. Ja. En misschien kun je hem even checken hoeveel online vlagen er nou binnen. Want meestal kunnen ik online de vlagen uitstekken via regenboogvlaggen voor Friesland.frl. Dat is de actie waar we mee bezig zijn, Westbinnen. En kist online op die eigen plak of Westworst een vlagje planten. En digitaal gewoon, ja. Digitaal. En dat bleef altijd. Dus we gaan nu de vlag in top. En we jaren overigens de eerste boot al aankomen. Ze binnen onderwijs. Dat kist van. En we hielden een doel van 1100 vlagen om die online te zetten. Er binnen er nog meer. We binnen 4 uur heen gaan. In afwachting op dat moment, Sipke Jan, want dat begon al maar die moment in First Dates, dat datingprogramma waarin eigenlijk heel verdrietelijk vertelde stoer dat de provincie Friesland de laatste werd de regenboogvlagen net uithong. Ja. Waarom? Ja, dat stekken mij wat. En het stekken mij, ik ga een keer een brugje in de Ljouwte krant te lezen. En toen leesde ik dat en toen dacht ik, ze begrepen de functie van de regenboogvlagen net. Want je kan ik denken, is dat nedig? Dat hoeft toch net? Ja, maar die vlagen is er om een shin te laten dat we er binnen en dat we een normaal onderdeel binnen van deze vrood, van deze maatschappij. Wij mij er ek wezen in al onze kleuren en verscheidenheid. En dat is wat we shin laten. Dit mij er ek wezen. Als je hetero binnen, kom je naartoe, homo, bi, transgender, biseksueel, queer, panseksueel, was ik best, of als het uitziek je best. Ja. Dat het kind en dat vieren we joert met deze kleurrijke dag. En die regenboogvlagen zit als symbool voor. Ja, en ik vind hem echt prachtig, deze maar de pompenbladen. En dit is een progressvlag, er is een reguliere vlag. En ik vind het altijd van de gelijkwaardigheid. Alle kleuren binnen gelijkwaardig binder. En, ik wil nog even rondkomen op First Date, want intussen ben je toch wel gelukkig in de liefde. Hè? Dat je net naar mansje gaan denken van... Ik zocht de liefde en ik ga hem daar net voelen, maar ik ga daar wel adresseren hoe belangrijk ik vind dat Friesland een regenboogprovincie is. Ja. En gelukkig een proto-Miami. En daar toch is er wel wat op gang komen. Zeker. Net al in het Romein, want daar mag ik er echt bij zitten. Maar daar is wel het gezicht west van de karloeker van de hele actie. Ja, nou ja... Eigenlijk komt het toch mijn inspiratiebron, die mij omarmd hebben gekregen als Jim de Dogger van Jim ben. En ik ga het over hun horen en ik ga zijn, ik gun dat iedereen. En toen is het begonnen. En iedereen begreep, dus wel. Je weet net hoe het gaat bij die man. Maar je wil het beste van je band. Ja. En het gaat om een leefde uiteindelijk. Hè? En uiteindelijk. Dus en daar gaat het om. Dus het gaat om de band. En dat zit in die head. Dus dat is zo belangrijk. Ja, dat zei er echt bij, Jere. Ja. Zeker weten. Bas, kist u verlossende woord van hoeveel vlagen had er in tussen binnen? 1415 vlagen. 1415 vlagen. Binnen nou en er kan nog meer bij komen. Je dus bij deze een oproep, is dat van die, van u, van Dijriks? Ja, zeker, ja. Want hoe vies dat eigenlijk, dat er is? Ik vind het heel mooi, heel belangrijk. Het is echt heel zichtbaar inderdaad, die vlag. Dat je gewoon geaccepteerd wordt en ik vind het heel mooi, ja.
Ja, en ook inderdaad dat ouders er zich voor inzetten. Ja. Vind ik heel bijzonder en heel dankbaar. Squan en alles eigenlijk is nedig, hè? Ja, zeker. Als ik hier door de stad fiets en ik zie bedrijven met die vlag hangen en scholen en wie dan ook. De overheid, de Oldenhoven, daar word ik gewoon heel blij van. Ja. Ja, we willen zien letten de yes erbij. Je altijd. Het is net al innig. We binnen al in together. En de yes erbij. En de vlaggen gaan in top. Maar op de online site blijven ze altijd staan. Dan kun je een reactie achterlaten. Als het even een bemoedigingsziekjes was. Kun je er even naar taart. Het is prachtig om te lezen, alle reacties. En volgens mij... het feest begint. Ja! Hier, ik op de beste single. Yes! En we zijn begonnen met de prijtocht hier in Ljouwt. En dan zien ze, COC Friesland is de eerste boot. In hemd en onderbroek. Oh, God. In hemd en onderbroek, ja natuurlijk. Als het hest, dan mag je het chill zitten. Daar staan ze. En ja, zij hebben mijn hart, COC. Yo, daar ben ze. Het COC is altijd klaar voor iedereen die met problemen zit of even wat extra steun nodig hier. Ik ben zak Rutsk op hun, want ik weet nog dat ik je krek kwam. En ik zeg dat stikje in de Ljouwte kranten en ik weer een beetje luk, ik de Rijnboogvlagen. Dat die Rijnboogvlagen mag meer inclusief werden. Ik hoe dat gehandicapt, ik hoe dit, ik hoe dat. Toen dacht ik nee, het gaat in dit geval over seksuele identiteit, over de gender. Dat is echt belangrijk om te benemen. En toen was ik een beetje luk en om 10 uur, jongens, toen belde ik het COC. Binnen 10 minuten werk krijg ik een beltje weer waarom. En toen dacht ik, ja. Toen dacht ik ken echt een famke, een jonkje of iets anders wezen die bij problemen zit bij de familie. Wat echt gebeurt hier in Friesland. Ja. Dus wel weer waarom bellen. En het COC had het moeilijk, dat weten we al hier. Qua yield, hè? Qua yield, qua bestaan, zeg maar. Ze staan hier en ze zijn hier. En nou, fantastisch. Belangrijke organisatie voor de emancipatie, voor de bewustwording. Zeker. Ik zeg Carla. Die zit op de boot van de Wurkjouwer van een hele grote bank, zullen we maar zeggen. Ja.
Carla! Aha, hey Carla, hoi! We zullen Ik begin al goed te raden. van Christian zo erg, want haar man die komt hier samen met die en ik. Carla het past is nou echt los. mem Heerlijk. van Twa Rijnbouwer Ja. Band. Deze hele weekend wie in zijn te volgen bij Omroep Friesland. Is Ja. nog waarom te zien. Ik een hartverwarmend gezin, hè? Zeker. En wat ik zo mooi vind aan dat bedrijven eigenlijk echt mij door aan deze Pride, is dat ze steunen de Pride in mij, maar ze laten echt zien dat die zelfswezen kist op het werk, zeg maar. Dus dat. Ik zal even mijn... Ja, ik zal die even Ja, assisteren. De rol van de werkjouwer en ik dat het er van belang is dat elke Ja. ien daar hemzelf wijzen Ja. kan en mij. Nou ja, bij het werk van Carla bijvoorbeeld, daar hebben ze partnerverlof. Als ze bij hen krijgen een maand bijvoorbeeld partnerverlof. Dus dat gaat net van alleen voor de mem als zo. Nee, partnerverlof. Want er binnen echt LHBTI Oké, gezinnen. ja, ik snap hem. We zitten in het ja. werkpartnerverlof. Ja, Net partnerverlof. ouderschapsverlof, Ja. maar partnerverlof. En ze steunen echt organisaties zoals het COC. Dus hartstikke belangrijk. We kunnen wel stellen, Sipke Jan, dat het feest echt losbarsten Ja, is. heerlijk. Hè? Ik moet even het loertje wat de loeren zetten. Dat is mooi. Welke boord? Oh, het gaat alle nummers gaan terug. Alle Zet je volgorde maar in. Ja, we zullen even naar boord nummer Dit 16 is al. nummer 16, Ja, pak het het gaat papier mooi, erbij. het gaat mooi hier. Ah. Gelukkig. Gaan ze nu, het gaat alle kanten uit. Er zit geen enkele All structuur City meer Big in. Heart. Jouw hiel dan niet. Student, Leeuwarden Student City, dat is de bootje vooraan. Die zullen nog even wat mensen gaan ophellen, denk ik. Pakerijn, zeggen we hier. Loesje, met alle je prachtige. Gemeente Ljouwert. Dit is de gemeente Ljouwert. Mirka op jou, zit hè? er. Henk Kuiken, de wethouder. Van Haas. Wat fijn dat je hem er binnen. Marcel Visser, ik van de gemeente. Arie. Oh. En Op de beste kant, jullie mogen wel even meezingen. Vlieg met me mee naar de regenboog mee. hou alleen van jou. Vlieg met me mee naar de regenboog. Ik begin al te showen. Vlieg met me mee naar de regenboog mee, want ik hou handjes! Ja, en terwijl hier al je boten voorbij komen, zeggen we hier de boot iedereen mag zoenen. Hashtag iedereen mag zoenen. Ze komen uit Noord-Brabant, deze actiegroep. En ja, wat ik zeg, zij willen zeggen dat tuutje dat mij zoenen. Het is kwam vanuit de actie toen bij de Food Supply, bij die posters. Dat een protte reactie op kwam is. Dat is dat kledingmerk die hij zoende de molie ja, op. qua molie op een billboard. Op een billboard, in bushokjes. Die tuutje. Ja, en een protte reacties erop kwamen. En toen hielden ze iets van, wat raar dat er zo'n bot reactie op komt. Dus laten we alsjeblieft zien dat er nog tuut. Wist ik hoe een Oh, tuutje ze nog tuut deed. naar u staan. Oh ja, dat wordt nou naar u staan. Ja, iedereen mag gezien worden. Hashtag iedereen mag gezien worden. Liefde mag gezien worden. Ja. En daar gaat het eigenlijk om. En dit is de boot, noem het zien. Noem het zien is van het Friesland College. Het is mooi dat een soort squalnek mij doggen. En daar ben ik zelfs ontzettend blij mee. Want juist in die jongeren, de ontwikkelt ze in seksuele identiteit. En Juist op die leeftijd van. juist op dat die je leeftijd uit- hier ik echt. En mijn squallen toen, die besteden er eigenlijk geen aandacht aan. Nou wel, door het bespreekbaar te maken wordt het gewoon laagdrempeliger en makkelijker om het roer te hebben. En veiligheid is zo belangrijk. En vooral in ontwikkeling, als die veilig vielen, als die zelfswezen kennen, wat het echt is. Nou, dat zeggen we bij een heel grote band en de verhalen van band. Dat je dat als squallen verteenwoordig je
toch het zien te litten. En nou ja, ze stonden hier allemaal prachtig. Ja, mooi. Het heet Pride. En dat is gewoon de grutskwer, ja, trotswijze. Dat is het, hè? Dat is het. Ja. En eindelijk, ik in Lauwert, de City of Love. Hiet het Hewitt. Prachtig om mij, maar Ja. alle dagen wel zei je het, de City of Love. Ja, en grutskwijze, daar weten wij hier in Friesland alles van. Wij kennen echt grutskwijze op uzelf, op uw identiteit. Want als die zelfs wijzenkist in alle kleuren, dat is echt hartstikke mooi en belangrijk. In alle kleuren In en alle ik in kleuren. je eigen taal. Ja. Hè, wat Riks krijg ik zei, ik ben Fries. Ik vind het ik fijn dat hier nou eindelijk ik Sandai is. Eindelijk is hier Exandai. Dat het net iets is van alleen nog Amsterdam. Nee, nee. En je ziet het hier ja, op de andere kant, je ziet het hier al mooi bepakt voor de harmonie aan die kant. Vol erin, hier prachtig vol. De meid doen door. Ah, de Roze Reigers, Binderek. Ja, uit Den Haag. Welkom. Welkom in Friesland. De roze reigers, ja, mag de ik even rechter, uitlezen. dat is van Den Haag, hè, van de voetbalclub. Die hieten de Roze Reigers. En die ben speciaal naar Friesland komen. Even zwaaien. Ja, Tien even zwaaien. Ja, de grote vriendin Tineke Admiraal. Ja, die is jou het helaas net zo lekker. Die shut het nou van thuis. Maar hij eerder. Hartstikke mooi. Ik zal even naar hem tak. Ja, ik zal even naar hem tak. Helemaal uit Den Haag. Nee, ik woon tegenwoordig in Groningen. Oh. Maar wel van de Roze Reigers. Ja, absoluut. En ook van de Roze Kameraden ben ik ook lid van geworden. Jullie zijn, leg even uit. Wij zijn de Roze fanclubs. De Roze Reigers voor ADO Den Haag en de Roze Kameraden voor Feyenoord. Nou, het is pas in het nieuws geweest. Je ziet de agressie nog steeds in het voetbalstadion. En hier in het noorden zou het eigenlijk ook mooi zijn als hier ook de supporters uit de kast komen. Oh, dus een roze supportersvereniging voor Cambuur of Heerenveen. Ja, bijvoorbeeld. Waarom is dat belangrijk? Hoezo? Waarom is dat belangrijk? Nou, één statement, hè. Feyenoord zegt iedereen is bij ons welkom. En andersom zeg ik van ja, wat doe je eraan om iedereen welkom te laten voelen? Eigenlijk zit het hem daarin. En we zien hier een boot van, we sjuggen hier een boot van de Harmonie. We zien ervoor. Iedereen is welkom bij de Harmonie. Echt mooi. Grote plezier. Veel plezier vandaag. Ja, mooi. Iedereen is welkom. Daar gaat het om. Een mooie oproep voor de voetbalclubs Cambuur en SC Heerenveen. Als je het hebben, nou voetbal, ik wil net gelijk de link maken, maar de politieboot. Oh, dat vind ik zo belangrijk. Ja, belangrijk. De politieboot. Een roze, ja, ik wil een beetje doucherig van dit alles. Ja, dat niks. Het is hoe het feest is, Ja, Jan. het is Leef die feest. uit, leef die uit. De politie van roze in blauw, super belangrijk. De politie is er voor iedereen. Oerol, zelfs in Urk, Oerol, hing het de Rijnbogenvlagen. Maar ze hebben een initiatief, dat bestaat al jaren, roze in blauw. Als er een keer een incident haast op het gebied van seksuele identiteit en gender, wat dan ook, dan kist vreeg je of er iemand bij komt van roze in blauw, als hij net helemaal veilig vielst. Kun je daar een voorbeeld van nemen? Nou, ja, Wanneer voel je dat dwang kennen? Nou ja, er is sommige situaties, dat is bijvoorbeeld seksuele geweld en dat soort dingen kennen. Je wist nooit wat iemand wel of net dwart zissen. En de roze in blauw is er voor iedereen die het echt daar speciaal over hebben willen. En ze zeggen altijd, niet gemeld bestaat niet. We moeten echt weten hoe het in de grotere taak gaat. En het is soms moeilijk om het erover te hebben. Als je pest wordt, of er discriminatie is, of iets oors. Of iets met geweld. Dus Of iets met geweld. meld dat. Meld dat bij de politie. Meld dat. De politie. En ik ben de organisatie zelf, hè? Ja, nou, bij Hinterroer in het begin, 40 jaar geleden, hadden we net die bescherming. Nu hebben we dat wel. En de politie, mijn meesgenoren van heel het land, ben je nou om dit te steunen. En ook op het werk moet je jezelf wezen kunnen. En dat geldt ook bij de politie. Er binnen zorginstellingen ook, rondom zorg is erbij. Amaryllis is er ook. Oké. Ik ben op mijn plek. Zorginstellingen die het belangrijk vinden dat in hun omjouwing het echt belangrijk is dat zelfs werken. Er binnen protte oudere mensen die bij waarom de kast ingaan als ze het zorghuis ingaan. Omdat dat gebeurt op heel veel plekken gebeurt dat. Deze organisatie zeggen de kist echt bij u die zelfs wijzen. En het is zo belangrijk dat een instantie dat zegt vanaf het begin af aan. Dat geldt echt voor sportclubs. Als je de vlaag uithing, als je zegt,
even voor de duidelijkheid, iedereen kan hier die zelfs wezen. En dat gebeurt Maar dat soms, gebeurt dus echt dat Ja. mensen hun hele leven lang hele families homoseksueel komen hier binnen. aan. Oh, prachtig. En als ze dan in het laatste stukje van hun leven binnen, dat ze alsnog zich weer, ja, wat zei je, weer in de kast matten, omdat het net kind in een dat wijs vind ik is, dat of- wel. Dat doet me s'avonds zeer, maar dat gebeurt inderdaad. Omdat u om jou net veilig genoeg voelt, of dat mensen daar dingen hoe sissen. Ja. Deze organisaties staan er in ieder geval voor. Ik zie hier een prachtig gezin staan, helemaal in de ruimbagenkleuren. Kijk, hoi. Hoi. Ja, ik ken jij of net? Ja, ik ben Aaf Dotinga. Ja, uit Friendship. Wij kennen ook uit Friendship. Ja, dat klopt. Dat is me nooit bovenkomen. Nou, wat toevallig. Waarom stond je hier aan de kant? Nou ja, ik ben trouwd met Jan en Miek. En wij hebben 2 bandjes gekregen en daar ben we heel erg trots op. Vertel even, waar ben je een band? Dit is Seppe. Hoi. Hoi Seppe en? En dit is Van me. Hoi van me. Hoi. Beetje verlegen. Ja, dus we zijn gewoon heel trots als gezin. Maar dat vind ik heel belangrijk dat er aandacht is natuurlijk voor het thema en voor u. En ja, de regenboog gaat natuurlijk net alleen nog maar over een roze gezin, maar dat iedereen maar weet waar het is. En daarnaast werk ik voor Kunstkade. En hebben wij 2 hele mooie projecten maken. En ja, dus ja. Viel zo dat er genoeg acceptatie en tolerantie is? Nou, tolerantie is net een goede woord. Acceptatie? Nou, ik denk dat er nog te weinig bekend is of dat er te weinig, vooral jonge band, basisschoolband, te weinig maai krijgen over het thema. En dat daar toch die, zeg maar, dat de dingen net duidelijk binnen, dat er soms een beetje onbegrip is. En onbegrip kan natuurlijk uiteindelijk omslaan in iets wat heel verdrietig of negatief worden kan. En daarom denk ik dat dit soort dagen heel belangrijk binnen. En iedereen maar wezen waar het is, toch? Zeker weten. Antje Afke, mijn oud boerfamke. Wat grappig dat we elkaar hier dan weer zat zien komen als ruimbarige gezin. Hier aan de kant. Sipke-Jan, vertel. Nou, ondertussen probeer ik één boot een beetje naar mijn te helpen. Dit is de boot van de Staten, van de Provinciale Staten. Ja, ik ken net hier iemand. Wat fijn dat je hem er binnen. Lid je hem hier de Staat van Friesland. Eist, alle partijen binnen op één boot. Ik kwamen alle, de meeste partijen binnen. Hap de boel, fijn dat ze best. Hoi. Oh, je ziet er prachtig uit. GroenLinks, PvdA, CDA, Partij voor de Dieren, SP. Ze zijn er allemaal. Ook 50PLUS heeft gestemd. Had stemt voor de Rijnbogen provincie. Eindelijk is het zover. Ja! Prachtig, prachtig. Dit is hartstikke belangrijk. Piekenvel. Dat is het. Mooi. Mooi. Hoe viel je, Jim? Super! Ze zijn allemaal geweldig gevoel hier. Mooi, dat is de best. Jongen, Jaap, gefeliciteerd. Hap de moe. Machtig, super alle je kind. Echt mooi. Zei dat. Eindelijk is het er weer, hè? Eindelijk. Ons
straks, hè. Wil we weer omkomen. Stralende gezichten hier op de provincieboot. Ja, hier is lang van werken. Hier is lang van werken om Friesland-Rijnbogen provincie te maken. En ik weet nog dat Elsa van der Hoek die zei dat bijvoorbeeld... Die zei, we blijven trok in, we blijven trok in, we blijven trok in. Vorig jaar weer het eind van 4. Friesland in Rijnbogen provincie, dat mij we vieren. En dat doen we dan ook. En bij mij aan tafel in Tusken Sjoerd Fijnsma. En dat is eigenlijk de man die te verzwaren heeft dat deze dag hier Joet in Lauwert is. Hoe viel dat? Nou, fantastisch. Volgens mij wordt het een groot feest in de stad. Ik wie correct even bij het station bij Wouter, zie ik even koffie dienen. En toen roemde er al 10-tal mensen in de stad in, dat we het zien hoe deze morgen. Dus ja, ik ben heel wies dat zo volle mensen naar Lauwert komen om dit toch feest van acceptatie, laten we het samen nemen, te vieren met elkaar. Als wethouder heb je de bod voor inzetten om dat farmacoord te krijgen. Waarom is dat zo belangrijk? Dat het in Lauwert is, City of Love. Nou, er zijn meerdere redenen in feite. En de wichtigste reden wie toch wel een beetje dat we erachter kwamen dat het nog nooit in Friesland was. En maar witte roze sneeuw bestaat al zo'n jongetje zo'n zondag. Dus dat is wel een beetje belachelijk. De laatste keer in het noorden, wie in 2011, daar ben ik toen ik west, dat wie in Greenswijk, hartstikke leuk. En wij toch een beetje in oren in de culturele haardstad daar. Ik zo'n feest van inclusiviteit en meerskip. Misschien moeten we zien dat we na 2018 roze sneeuw naar Ljouwert te helden kennen. Daar hebben we toen mij wat meisjes zoals Jan van Dijk een bidboek van schreeuwen. En dat bidboek hebben we in de eerste instantie net woont. Toen is naar Venlo gegaan. Daar ben we toen ik west in 2000 jongetje week, fantastisch. Maar in tweede instantie wel. En dat weer 2020. Dus daar waren we heel wiers mee. Ja. En verneem je nou wat dat het feit dat u daar hier is, dat wat veroordeelt, dat wat op gang brengt in de provincie? Ik denk het wel. En ik weet natuurlijk net dat dat maar roze sneeuw te krijgen had. Maar dus juist wel de discussie die het viert is in het provinciehuis, hoe de vlaggen. Dat toch voet is door acceptatie. En het gegeven dat we hier met elkaar dingen beter maken willen. En elkaar kennen leren moeten. En ik weet net dat dat nou toch roze sneeuw komt. Maar ik ben wel heel wiers dat bijvoorbeeld zo'n vlaggen eindelijk ik op dat provinciehuis hing het. En ik ga me zelfs in die discussie wel wat ergeren. Omdat de gemeente Ljouwert, de jaren mij toen nog Snits en het JRVN eindelijk vanuit 2008 zo'n Rijnbogen gemeente weer. Dus nou, ik hoop dat het wat bijdroegen had in dat we met elkaar dingen beter maken hier in de provincie. Ja, want wat is er nog nodig? Ik denk dat het een heel soort nodig is. Je hebben een feest. Dus dit is bedoeld om Sjen te laten dat is die zelfswezenkist. Ongeacht als het op een jongen of een famke valt of wat er dan ik tussenin zit. Daar is dit voor bedoeld. Of was hij net vielst als jongen of famke? Alles. Dit gaat, en iedereen is welkom. Dat maakt het zo'n feest zo fantastisch. En daarom is zoiets als, was die in augustus in Amsterdam nog gast met de Pride. Er wordt soms een beetje clownesco dienen. Maar het is eigenlijk een bloedserieuze boodschap van acceptatie en die zelfswezen. En dat maakt zeker nog. Ik ken verhalen van mensen die het op Coming Out Day, bijvoorbeeld Aaron de Menje, een vlaggen onhoers zien en vervolgens een eitje in de morgen zien. Het gebeurt nog, hier in Ljouwert. En er zijn lietse dingen waarvan stinkenkist van, nou ja, het zal wel, maar het komt wel heel bedriegend door. Ik ken verhalen van mensen die het in elkaar slaan binnen, omdat ze hand in hand toe stritten rond. Gelukkig net in Ljouwert, maar wel in Rotterdam en Amsterdam. Dat kan gewoon net, maar we net accepteren. En dit zijn evenementen waarbij we met elkaar als samenleving zeggen, wij accepteren het net, wij accepteren iedereen. En de meeste wezen. Dus het is prachtig. Ja. Wat is het programma voor Joert? Mijn programma. Ja. Mijn programma. Nou, ik ga naast even naar Hoers. Daar hel ik die mooie Friese Rijnbogenvlaggen op. Dus die hing ik even om mijn nek. En dan denk ik dat we van een beetje vooral op het plein wezen. Het Wilhelminaplein, het Ceylon, om daar het programma mee te maken. Misschien nog even hier in Neushoorn, Sjen. Maar gewoon Mauko vieren, dat is het programma. Ja. Dank u wel en een hele noffelijke dag, succes. Dat mat goed komen, toch? In de City of Love. Dat denk ik wel, ja. Tot in de late uurtjes. Nou ja, tolvoeren, hè, dan. Maar goed. Tot tolvoeren, Sjoerd Fijnsma, de oud-wethouder van Ljouwert, die onder andere verantwoordelijk is voor het feit dat roze sneeuw hier nou Joert toch eindelijk in Ljouwert is. Sipke, we bist. Alleen jullie wel één te laten zien. Oh, sorry. Nee, laat maar. Ja, ik ren hier een beetje... Ja, je sjuggen mij nou net. Maar ik ren een beetje hier tussen het publiek terug. Kom maar even. Sjoerd, nog een gedij, jongen. Ja,
Ja, even tussen de meesten wezen. Je bent en je bent echt van de partij. Hoe is het, Jim? Je komt hier de leer te vieren? Jazeker. En vertel eens. het is tussen nu beiden, maar we houden van elke niet in. En dat vinden we zo mooi. No? Je stralen helemaal. Ja, zeker, ja. Wat gebeurt er al hier? Ja, gewoon, wat veel is fantastisch hier. Ja. En dat het in Leeuwarden kan. Dat dit in Leeuwarden gebeuren kan, dat is toch fantastisch? Ja? Lees dat het uit? Nou, ik denk dat wij een stuk wat mensen hebben die heel actief zijn en dit aardig honger wordt. En dan ken ik bijvoorbeeld de Sipke Bousma hier van Anne Bousma, die zoon. Die is ik heel actief in. En ik heb het idee dat dat wel een beetje geholpen heeft om hier de zaak van het Friesland te helpen. Nou ja, te helien. Ik ben hier altijd West, hè? Ja. Maar dat we het hier zien laten kunnen. Ja. Wat fijn dat je hier te Gerren komen. En nou, we zullen even een rondje doen. Even protte plezier. Ben je hem al hierheen? Had je hem plannen? Nee. Er is hier een prachtige informatiemarkt. De Neushoorn had al je mooie dingen te doen. Nou ja, het wordt hier nog een beetje rustiger, want de Pride die gaat terug de stad heen. En ja, ze komen hier weer om. Dus het wachtje is dat ze weer om komen. Ik ga eens even naar die oren kant daar. Even de meesten die hier. Hallo allemaal! Ja, het is al heel spannend. Hoi, hoe is het met jou? Goed? Ja, is goed. Praat Fries, kijk. Nee. Hoe vind je het vandaag? Wat vind je van deze dag? Mooi. Ja, hoezo dan? Geen idee, hè, dat je het mooi vindt. Maar je vindt het wel mooi? Ja. Nou, gelukkig, dat is het allerbelangrijkste. Hoe ervaar jij Leeuwarden nu? Ik vind het heel mooi. Hoezo? Omdat ik vind... Oh, sorry, ik heb niet zoveel staan. Ja, ik ben gewoon van mening dat iedereen zijn liefde mag uiten. En ik vind het heel mooi dat het op deze manier ook kan. Ja. Op welke school heb je gezeten? Op welke school zit? Het Stedelijk Gymnasium. Het gymnasium, ja. En is het daar een situatie? Ja, echt veruit. Ja, echt. Ik denk dat het Stedelijk Gymnasium daar ook wel trots op mag zijn. Al meerdere jaren ook Paarse Vrijdag. En over ik de 6 jaar heb ervaren is dat iedereen ook echt volledig zichzelf kan en mag zijn. En dat iedereen erachter staat en iedereen wordt geaccepteerd. En waarom en wat doe je hem erom? Wat gebeurt er op dit gymnasium, onder andere op dit thema? Nou ja, vooral Paarse Vrijdag. Wat is dat? Dat er de vrijdag, ik dacht voor hetzelfde als Roze Zaterdag, dat iedereen komt dan gewoon in paars naar school om te zien dat er acceptatie is voor dit. Ja. Door had door het Stedelijk Gymnasium. De stierjoert in het Leeuwarden Krant een liedkolomke van een jongen. Ik had de naam even net meer paraat, maar Sexinier die eigenlijk zei van ja, het is zo belangrijk dat dit adresseerd wordt. Het wie voor hem makkelijker terug dit soort dagen om uit de kast te komen. En hij zei het is belangrijk voor de ontwikkeling en van de geestelijke gesteldheid van Ben en van jongeren. Ja, daar ben ik ook wel mee eens. Ja. Ik denk dat het belangrijk is om jezelf te kunnen zijn en niet dat je opgesloten moet worden in een hokje. Terwijl er eigenlijk helemaal geen hokjes nodig zijn op dit front. En als het in hokjes is en de Vos, is dat echt goed? Ja, zeker. Haast iets op het programma, Joert? Nog niet. Nog niet? Er is een protte te doen, hè? Ja. Sherman Rouse komt onder andere naar het hoofdpodium met het gospelkoor. Er is de House of Vineyard met allerlei mooie, folk-achtige dansen, doen ze echt. Kwartier voor 4 van Steek met de Heiden en Mem van Friesland op het podium met een hele speciale act. En dan is echt de sleuteloverdracht. Nou, dus genoeg te doen. Protte plezier. Gaan we daar naartoe. Miranda, ben je nog in de buurt? Ja, zeker ben ik hier nog in de buurt. Want er wordt volop foto's maken hier van die hele grote ruimbogenvlagen voor de harmonie. En nou ja, nou is je partner knek even voort om die foto te maken. Ja, zeker. Hem komen van Stiens. Hoe beleef je hem deze dag? Nou, ik vind het heel leuk dat het hier is. Ik had het niet verwacht. Het is mooi weer natuurlijk. Er zijn allerlei soorten mensen. Het is nu nog lekker vroeg. En als je op dat plein wil staan, dan moet je weer bandjes en zo. Ik denk, nou, daar heb ik geen zin in, maar dat is natuurlijk ook leuk. Maar het is gewoon, mensen zijn vriendelijk. En je klets dus met deze en gene. Nou, het is gewoon hartstikke leuk. Blij mensen, ja. Is deze dag nedig? Ja, vraag dat je foto maakt, willen. Ja, kind Alex. Helaas is het nog steeds nodig, want wij zijn nu bijna 30 jaar bij elkaar. En er is in 30 jaar tijd wel een beetje veranderd, maar Nederland is wel tolerant, maar het wordt niet geaccepteerd. En hoe verneem je dat? Nou, nog steeds heel veel homohaat, mensen in elkaar slaan, discriminatie op het werk, dat soort zaken. Hield dat voor jou, ik? Niet in mijn baan, nee.
Nee, maar ik heb het wel meegemaakt toen ik in een andere plek werkte. Nee, dat wil ik niet zeggen. Nou, hoe je net te zeggen, maar wat gebeurde er dan? Werd ik genegeerd. Dan zei ik goeiedag en er werd er niks tegen mij gezegd. En er werd mij tegen mij gezegd dat ik in zonde leefde. Oké, en hoe vielde dat voor jou? Nou, vreselijk. Nee, dat is niet te beschrijven. Nee. Kun je hem te jaren hand in hand stritten? Dat doe ik nooit. Nee, want het is echt iets dat zit er gewoon ingebakken. Dat denk ik omdat ik dat niet doe. Ja, ik denk dat is vanuit... Ja, goed, ik ben nu 55. Ik denk dat dat vanuit toen wel... En als we ergens gaan wonen, dus ergens kijken waar we kunnen gaan wonen... kijk ik ook van, hé, hoe is het daar? Want ja, als je een prachtig huis hebt, maar je mag daar niet wonen... Weet je, het geldt natuurlijk niet voor iedereen, maar ik let er altijd wel op. Let erop als je een huis... Het blijft toch altijd wel een beetje in mijn achterhoofd van... Denk erom, je bent 2 vrouwen. En vrouwen die het ontzettend naar de zin hebben, dus dat is leuk. En dan, soms kunnen anderen daar niet tegen. Dat heb je dan. Ja. Hoe gaat dat in Stiens, ik vraag je mij? In Stiens wonen we prachtig. We hebben een hele goede buurt, goed huis, lieve mensen om ons heen. We zijn er nooit anders op aangekeken dat wij getrouwd zijn als 2 vrouwen. Nee, we wonen... Die 2 vrooien van de hoeken binnen wij daar. Dus het is heel goed. Ja, heel goed. Nou, en Sam had het wijzen en daar is deze dag voor hem. Laten we hopen dat deze dag er komt bijdraagt. Dank u wel, dames. En een hele gezellige dag. En ga lekker hand in hand door de stad. Alsjeblieft. Alsjeblieft. En nog even een foto, Martie, hè? Ja, het is echt hartverwarmend wat hier al jaar gebeurt. Vriendin die hier te keren binnen om gewoon een mooie tijd te hebben. Te keren. Grote plezier al hier. En bij de Octopus. Yvonne, wij kennen elkaar al. Uit Dokkum. Ja. En wij hebben elkaar kennengelernd via Tineke Admiraal. Tineke Admiraal budget voor u een protte. Tineke had... absoluut hè? Echt, ja. Dus schreeuw Tineke eens even. Is het goed helemaal net? Ze zit waarschijnlijk nog even te scannen. Hopelijk wordt ze ietsje beter en kan ze nog komen. Maar vertel eens even, waar is Tineke Admiraal? Tineke Admiraal is eigenlijk een beetje de moeder voor iedereen in de gay community. Ze heeft zelf een dochter die op vrouwen valt. En daardoor is ze er ook heel erg mee bezig. En het is gewoon zo'n fantastisch lief mens. Ja. Echt ongelooflijk. Ja. Ja. En Tineke had dus zichzelf prottegaan de afgelopen tijd. Ze is een van de kaarttrekkers. Best onderdeel, ik ben van de Rijnbogenvlagen van Friesland, wat nog Rijnbogenvlagen van Nederland worden is. Maar wij hebben elkaar kennengelernd een Tierlien via Tineke, via de voetbalclub. Vertel eens even, hoe ging dat? We waren op de voetbalclub Bikwik in Dokkum, waar ik 10 jaar gespeeld heb. En vorig jaar, een beetje met de start van de actie Regenboogvlag voor Friesland, hebben we daar met wat meiden uit het eerste een soort interview gehad en een fotomoment. En daarmee hebben we een hele hoop mensen leren kennen al rondom dit project. En u was er ook. Voor je zeggen, hè, maar bij Bikwik wie een aantal meiden die er vooruit komen kunnen dat ze... Ja, dat ze op vrouwen vallen of gewoon zich niet echt per se identificeren als vrouw. En het werd heel erg duidelijk gemaakt dat je er op de club mag zijn doordat er een Friese regenboogvlag hangt en de gewone regenboogvlag. Ja. Die zelfs gehesen werd door de voorzitter. Dus dat geeft toch wel aan dat je hier bij onze club gewoon mag zijn. Ja. Die zelfs gehezen wordt door onze voorzitter, Zeist. Wat die dat bij die? Ja, ik vond het sowieso heel bijzonder. Want de club heet CSV Bikwik, Christelijke Voetbalvereniging Bikwik. En dus zelfs op een christelijke vereniging mag je er gewoon vooruitkomen. En weet je dat, stel je wordt uitgescholden met homo bijvoorbeeld op het veld, dan weet je dat je bij de club terecht kan. Want zij staan er voor je, zij accepteren het wel. Ze accepteren het wel en ze zullen direct wat aan doen om dat respect terug te zetten in de club. Dat is hartstikke mooi. Onder andere Tineke binnen nou meer dan 60 clubs die al de Rijnbogenvlagen hijsen hier in Friesland. Dus ik weet dat dat echt wel een uniek aantal is dat al gebeurt. Hartstikke mooi is dat. Waarom is het zo belangrijk dat zo'n sportclub dat docht? Ja, ik denk vooral... Leg het door zeggen. Waarom is voor die zo belangrijk dat zo? Ja, vooral omdat ik ben sowieso op het voetbalveld ook wel veel uitgescholden voor homo. En
ergere varianten daarop. En ik hoop gewoon hiermee dat het meer wordt laten zien dat jij er op de club mag zijn. En dat het niet iets is waar je voor hoeft te schamen. Waar meer mensen vooruit mogen komen. En die dit hopelijk dus ook zullen gaan doen. Zodat het minder iets wordt waarmee je uitgescholden zal worden. Want dat maakt het alleen maar lastiger voor iedereen. Dat maakt het lastiger. En wat gebeurt er dan? Er zullen minder mensen vooruit durven komen. Het zal meer een taboe worden weer. Of het zal meer een taboe blijven. De regenbogenvlaggen aait die. Vind ik heel fijn. Maar nu liever even niet. Oh, mooi net. Ja. Maar we zullen er even op zitten. Ja, dit is de grootste regenbogenvlag die er volgens mij is. Letter Joert. Bij het Zoon zullen we nog een hele speciale act doen. Maar deze regenbogenvlaggen, dat komt letter. Maar, en hoe viel het? Daar had het even alle jaren ongeschoen. Ja, had de boord niet. Ja, ik vind het echt fantastisch. Ja. Het is dan misschien niet zo groot als dat het in Amsterdam is. Niet zo massaal. Maar het is wel super gezellig. En je ziet mensen, allemaal Friese, mensen van buiten Friesland. Zoveel diversiteit hier. En ook lang niet iedereen hier is gay of heeft iets met de regenbooggemeenschap. Maar ja, ze komen toch. Ja, super gezellig. Super gezellig. Hoeveel Stino? Ja, best wel trots eigenlijk dat ik hier deel van uit mag maken. Ja. Een protte plezier, Joert. Groet nog Tineke, maar die zullen we snel weer zien. En ontzettend veel plezier, Joert, op deze bijzondere dag. Dankjewel. Oké. Kom maar goed. Ja, ze vielt haar grutsk sites en daar gaat het natuurlijk om Joert op deze dag roze sneun. En hoe is dat voor jou, Christian? Hoe viel Stodi? Grutsk? Ja, zeker. Hartstikke grutsk. Als je zegt wat hier al gebeurt, dat is gewoon schitterend. Ja. Wij hebben elkaar getroffen, want deze hele weekend die Jim gezin eigenlijk in de oerdacht bij Omroep Friesland. Het Ruimbarge gezin. Die vrouw Carla kreeg voorbij op de boot. Zo'n Jurre is homoseksueel, valt misschien toch ook wel op famkes. Mika is non-binair, viel er net jongen, viel er net famke. Dat verhaal wie van de week op televisie. Hoe wie dat? Ja, op zich wel hartstikke mooi. We hebben een mooi verhaal van kent. Mooie reacties gehad trouwens. Hele mooie reacties. Heel positief al jaar. Neem me zien. De hele Facebook stond vol met hartjes en sterke woorden. Mooie dingen al jaar. Ja, heel positief al jaar. En hoe zit je Joert als huid op roze sneun? Ja, Grutske huid vanzelf. We zijn je trots theater in. Het is gewoon prachtig om te zien hoe dat al gaat. Iedereen is vrij. Iedereen moet doen wat er wil. Dat is prachtig. Ja. Heb je het idee dat deze dag wat veroordeelt ik? Ik hoop het. Ja, dat er gesprekken op gang komen. Dat mensen in contact maken komen. Ja, dat is wat de hele dag van is, denk ik. Ja, heel mooi. Want spreken mensen die of die vrouw druk op oren van hey, hoe zit dat nou? Of en misschien van, is dat nou nedig soks? Nou, jij net, maar zoals collega's die ik heb een soort gesprekken gehad naar aanleiding van het programma, zeg maar. Ja. En wat voor vragen hebben ze dan? Ja, hoe stiest dat erin? Hoe doet dat? En gewoon het verhaal hoe wij het dan thuis doen en zo. Gewoon hier op wijzen. Eigenlijk een heel open gesprek. Want ik wil om je heen van mensen die zeggen, mat dat nou? Of de kind toch helemaal net? Je bent toch of jongen of famke? Ja, nee, zo zit dat net. Dus, krijg je die vragen ik? Nee, net zozeer. Dus, ze vinden het heel mooi hoe wij er binnen. En dan worden vragen hoe wij er thuis mee omgaan. Nou ja, dat soort dingen. Dat weten we, hè? Heel iepen en een beetje mooi wat humor zo nou en dan. Ja, vooral humor, ja, dat doe ik een heel soort. Ja, zeker weten. Dat is hartstikke mooi, ja. Hoe voelt het krek om al die boten voorbij komen te zien? Nou, hartstikke groot natuurlijk. Ja, schitterend. Ja, een mooi feest. Schitterend. Het is nou wat rustig, maar ze komen dadelijk weer om de boten, hè? Ja, dat zullen we. Wat stoof je er nog dwan, Joert? Ja, ik zal de stad terug. Als je op de jeugd eens even vinden kan. En dan zelf nu een feestje bouwen, denk ik. Ja, want Mieke zei, ik al mijn vrienden spam en iedereen moet komen. Hoe groot in die groep worden? Ik heb geen idee. Ik heb ze nog net zien, want ik zal ze haast wel zijn opzieken. Ik ben benieuwd. Is het contact helemaal kwijt even, Joert? Ja, ze ben flying. Joert maar dat, hè? Want het is de dag voor hun, de dag voor Jim, de dag voor us alle jaar eigenlijk. En ik wens jullie nog een hele fijne dag. En bedankt voor het verhaal en voor die iepenheid. Jim, bedankt voor het mooie verhaal dat je met op internet zitten hebben. Geweldig.
Kom eens. Dank u wel. Ja, het is nogal weer online nooit te zien op Omroep Friesland. Hier live vanuit de City of Love, Razensneun, eindelijk ik in Friesland. Het is nou even rustig, de boten komen aanst weer waarom. En ik zag Sipke Jan alweer kleestje het fotomoment van deze dag. Even op de foto te gerren. Ja, maar ze praten geen Fries, toch? We praten een beetje Nederlands, maar niet zo goed. Oh, waar komen jullie vandaan? Duitsland. Duitsland? Ja. En waar uit Duitsland? Even de mem met even wijdrood. Of een orme. Protte plezier, hè? Protte plezier. Ja, Duitsland? Ja. Waar Duitsland? Ik kom uit Köln. Ja. Uit Frankfurt. Berlijn. Bij Münster. En hoe komen jullie hier samen? We zijn hier om te studeren. Ja. Wat studeren jullie? Diermanagement. Allemaal? Ja. Nou, welkom. Fijn dat jullie hier zijn. Vandaag staan jullie hier met regenboogvlaggetjes, roze kleur. Jullie wisten wat er ging gebeuren vandaag. Ja. En wat bracht jullie om vandaag samen op pad te komen? Wat heeft jullie bij elkaar gebracht? Wat brengt jullie sowieso bij elkaar? Zij hebben ons uitgenodigd. Wie zijn zij? Zij hebben ons uitgenodigd. Ja. Oh, jullie uitgenodigd. Is er sprake van liefde ook tussen of niet? Of zijn jullie gewoon vriendinnen? Vriendinnen. Je zijn gewoon vriendinnen. Ja, dat kan. Ja, alles kan er zijn vandaag. Hè? Hoezo vieren jullie vandaag Pride? Omdat we het heel leuk vinden. Ja. Vind je het leuk? Hoezo vind je het leuk? Ik kan niet goed Nederlands. Nee. Weet je, hoezo is het leuk om Pride te vieren? Ik vind het wel belangrijk Ja. om het aan de mensen te brengen. Ja. Met elkaar in contact te komen? Ja. Nou, wat fijn. Jullie zien er prachtig uit. Jullie zijn een hele mooie aanvulling en toevoeging op deze heerlijke dag. Jullie horen erbij. Ja, veel plezier vandaag. Ja. En ondertussen lopen we naar Jaap Sanders. Want hij gaat over de educatieprogramma van vandaag. Ja. Heel goed, Sipke Jan. Dank u wel. Dat wie dan mijn introductie. Jaap Sanders van de Roze Educatiegroep. Dan heb je dus over onderwijs. Vertel, wat doet die groep? Ja, wij zijn inderdaad de groep van NL Stenden Hogeschool, Friese Poort, Friesland College. Maar ook de universiteit zit erbij, Campus Friesland. Maar ook organisaties die met onderwijs te maken hebben. Dus de BIEB, Koning en Koning. Toenmaak doet ook mee, het COC. Wij zijn een groep, wij willen ons bezighouden met de positie van LGBTH in het onderwijs. Wat is dan nodig voor die positie? Nou, voorbeeld. Onlangs is er een onderzoek verschenen van de Hogeschool in Holland. Waaruit blijkt dat 12% van de LGBT-studenten uitvalt in het eerste jaar vanwege de LGBT. 12% valt uit? Ja. En dat heeft er toch mee te maken dat ze zich niet prettig voelen, niet gezien voelen, geen rolmodellen hebben. En dat is ook wel het doelstelling van onze werkgroep, van meer zichtbaar zijn. Ook kijken naar onderwijsmateriaal. Hoe neutraal is dat dan nog? Zonder dat het altijd maar per se mannetje-vrouwtje is. Nou, volgens mij heel traditioneel nog, of net? Ja, het is voor mij al een skofkelienskwallen, maar wak via de bensjug. Nou ja, dat is inderdaad waar. Het is... als je het basisschoolmateriaal ziet, dan is het nog steeds dat papa 's ochtends naar het werk gaat en mama doet de kinderen nog even en gaat dan naar haar partimebaan. Heel traditioneel, helaas. En dat is niet overal zo, maar we moeten er wel hard aan werken om daar even wat ander materiaal in aan te brengen. En ook ervoor zorgen dat docenten ook niet meteen met een mond vol tanden staan op het moment dat er vragen komen over transgenders of over homoseksualiteit en dat soort zaken. Als je het dan hebt over rolmodellen, ben die zichtbaar in het onderwijs zelf in de zin van docenten? Ja, die zijn er. En dat is maar goed ook. Maar ik weet ook dat het niet in alle onderwijsvormen gewaardeerd wordt. En we hebben natuurlijk onlangs de reformatorische scholen gehad, de discussie daaromtrent. Ouders een verklaring ondertekenen moesten? Dat ouders inderdaad een verklaring moesten ondertekenen over de homoseksualiteit van de kinderen. Maar goed, ook docenten worden daar geacht niet openlijk homoseksueel te zijn. Dus niet overal, maar steeds meer scholen zijn docenten gewoon openlijk voor hun seksuele voorkeur. Dus dat gelukkig. En seksuele voorkeur is dan misschien nog wel makkelijker dan als je bij Gleeks non-binair binnen. Hè? Dat je net man of net vrouw vielen. Nou ja, en dan ga ik even naar de studenten, want of de leerlingen, daar heb je dus meest mee te maken.
Want de jongere generatie is zich steeds meer bewust van allerlei diversiteit die er gewoon mogelijk is. En de generatie waar ik dan toe behoor en misschien daartussenin, die hebben dat veel minder. Homoseksualiteit is dan één ding, heteroseksualiteit was het andere ding. Maar tegenwoordig heb je steeds ook openlijke trans, non-binair, aseksueel, waar gewoon mensen wel mee uitkomen. En dat is nog net genoeg zichtbaar in het onderwijs. Er is nog net genoeg ruimte voor. En ik denk juist die leeftijd, Sipke Jans zei dat aan het begin van het programma ik al, juist die leeftijd op het voortgezet onderwijs is zo belangrijk voor je identiteit. Is al lastig genoeg trouwens dan. Ja. Nou ja, dat is inderdaad het punt. Hè. Zo, je ziet dat die kinderen, die leerlingen, die studenten, die hebben wel identificatiemodellen nodig. En als er te weinig toch in het onderwijsmateriaal of in levende lijven zichtbaar is, ja, dan krijg je gewoon een probleem. Afgelopen maandag hadden wij Coming Out Day. En een van onze studenten die zei ook van ja, eigenlijk heb ik gewoon elke dag mijn Coming Out Day. En of je nou non-binair of aseksueel of homoseksueel bent, dat maakt niet uit. Je hebt elke dag weer uit te leggen van ja, nee, ik doe het anders dan jij het doet. En ik heb ook iemand gevraagd van wanneer heb jij, misschien moet ik dat ook aan jou vragen Miranda, wanneer heb jij je ouders verteld dat je heteroseksueel bent of dat je met een man thuis zou komen? Ik denk niet. Maar wel heel blij dat ik uiteindelijk met een man thuis kwam. Hè? Dat ik een partner had, zeg maar. Goed, dat is een andere kwestie. Maar dat... Nee, maar dat is wel waar. Dat is voor mij net een issue best. Nee, maar voor mij wel. Nou, het was geen probleem bij mijn ouders thuis. Maar goed, in principe... Het was wel een moment. Het was wel een moment van eventjes... tussen twee happen door tijdens het avondeten. Want ik moet jullie ook nog iets vertellen. Ik val op mannen. Dus dat Hoe je de reactie tussen neus en lippen terug? Oh, dat was verder prima. Zo van, moeder altijd even een traantje natuurlijk. Zo, kind, wat zul je een hoop ellende tegenkomen. Helaas. Ook dat is een verwachting. Maar goed, mijn moeder zei van ja, maar dat doen we dan zelf ook als samenleving eigenlijk om dat in stand te houden. Dus daar moeten we ook eens mee ophouden. Had hij mem gelijk kregen? Nee. Nee, absoluut niet. Maar goed, er zijn wel voorbeelden helaas. Hè. Je ziet ook nog steeds onder jongeren, LGBT-jongeren, dat het zelfdodingspercentage daar toch hoger ligt dan... Ik begreep 4 keer zo heeg. Ja, weet je, en dat ligt niet alleen aan die groep zelf. Hè. Het is ook wij maken er ook voor dat die groep zich waarschijnlijk niet veilig voelt of... niet welkom voelt. En ja, daar moeten wij met z'n allen gewoon iets aan doen. Dat ben wij, de samenleving. Wij de samenleving, ik net zo goed als jij. Hè. Zo van, ik ben ook als hetero grootgebracht. Hè. Dus ik heb het voordeel dat ik beide in me heb. Wat zou je graag verhoren willen de komende 10 jaar? Is dat vooral het lesmateriaal? Oh, integraal. Meer rolmodellen. Weet je, eigenlijk zou het niet meer nodig moeten zijn dat we dit soort dagen als dit organiseren. Omdat het gewoon niet meer nodig is. Dat je als werkgroep ik niet meer nodig binnen. Ook niet meer nodig zijn. Hè? Dus en dat je er geen coming-out dag meer hoeft te hebben. Zover zijn we nog niet. Maar goed, daar kunnen we wel aan gaan werken dat het de komende 10 jaar wel heel gewoon en normaal is. En dat iedereen zich veilig voelt. Want daar gaat het om. Je moet jezelf kunnen zijn en mogen zijn. Dus Dank u wel en een heel soort wie ziet en sterkte erbij. Komt goed. Sipke Jan. Ja, ik zie je even wat verderop richting de informatiemarkt bij de Harmonie de Stenen. Molly van de politie, hartstikke mooi. Ja, ze gaat rustig, dus hartstikke mooi. En fijn dat ze er binnen voor uw veiligheid. Dankjewel heren, gaat het goed? Het gaat hartstikke goed, dat is mooi om te jaren. Het gaat goed. En moest je even zien wat je zit. Hoi, praat een beetje Fries? Nee. Nee, geen Fries. Wat heb je allemaal op je shirt staan? Help mij heel even. Ik weet niet. Love wins. Ja. Iets van liefde die wint. En wat staat er nog meer op? Ik ben meer dan gewenst. Ik ben meer dan gewenst. Wat lijkt me dat heerlijk om te horen. Vertel eens, wat is dat? En die heb ik gekregen van een kraampje. Oh, die heb ik gekregen van een kraampje. Welk kraampje was dat maar? Meer dan gewenst. Ja. Meer dan gewenst. Wat mooi. Voel jij je ook gewenst? Ja. Ja, gelukkig. Oh, het straalt je ook op. En hoort die ook bij jou? Die hoort niet bij jou, maar die vond je gewoon heel erg gezellig en lief en leuk. Oh, maar die is ook gewenst. Een lietsbietje, angst in de eigen en een lietsbietje. Hallo, meer dan gewenst. Jullie kennen meer dan gewenst? Jazeker. Vertel eens. Via meer dan gewenst is hij ooit... zijn wij, zijn vader en ik hebben elkaar ontmoet. Ja. En zo is hij uiteindelijk geboren na een tijdje. Ja. En jij bent samen met? Caroline. Ja.
Ja. En hij heeft ook 2 papa's. Ja. En ook 2 papa's. Help me heel even. Meer dan gewenst. Wat is het precies? Dat is een internetsite waarop mannen en vrouwen die elkaar nodig hebben om een kindje te krijgen elkaar kunnen ontmoeten. En dat kunnen homostellen zijn, lesbiennes, maar ook een wat oudere vrouw waarbij de eierstokken rammelen en dat er niet zoveel tijd meer is. En dan en ze vindt maar geen leuke vent. En dan denkt ze van nou laat ik eens contact leggen met een homoman, want dat is geen bedreiging. Die kan nooit verliefd worden op mij. Ja. Dus dan kan je op die manier een setje maken en dan. En kinderen. En wat is je naam nog 1 keer? Ik ben Marijn. Marijn. En je hebt dus 2 moeders, 2 vaders. Heb ik goed begrepen? Ja. Hoe is dat voor je? Hoe vind je? Ja, normaal waarschijnlijk. Ja, voor mij is dat normaal, ja. Ja, jij bent het gewend. Maar hoe gaat het precies? Hoe gaat het in zijn werk? Waar woon je? Nou, ik woon op bij 2 verschillende huizen. Ja. En dan ben ik maandag en dinsdag bij de moeders, woensdag de wisseldag, donderdag, vrijdag bij de vaders. En dan is weekend wisselen we ook om. Wauw. Hey, en heb je ook tactieken dat je bij de moeders dat wel geregeld kan krijgen en bij de vaders dat geregeld kan krijgen? Nee, Hoezo niet? Oh, ik weet niet. nee, ze zijn het eens met elkaar? Ja. Mooi. Hey, nou, wat een fantastische situatie. En heerlijk dat jullie een gezin kunnen vormen. Ja, wij zijn er ook heel gelukkig mee. Ja. En het is een heerlijk mannetje, dus voor hem vanaf de geboorte is het al gewoon voor hem. Dus het is niet vanuit een co-ouderschap, vanuit een verdrietig iets, zoals een scheiding, maar gewoon, gewoon vanuit liefde, zou ik maar zeggen. Liefde voor het kind. Ja. Alles wat een kind nodig heeft is liefde en eten en drinken. Ja. Onder andere. En een beetje leiding, zeg maar, in het leven, dat ook. Hè? Ja. Heerlijk. Meer dan gewenst. Wat een mooi initiatief. Ik wens jullie heerlijk. Waar komen jullie vandaan? Houten. Ja. En speciaal voor Roze Zaterdag. Uit Utrecht. Goede vriendin van ons. Goeie vriendin, lekker mee op pad. En 2 prachtige heren in het roze. De ene die... Waar komt u vandaan, meneer? Wat ziet u er prachtig uit. Ik kom uit Voorschoten. Hoe bent u op het idee gekomen om vandaag hier naartoe te komen? U weet wat voor dag het is hier. Al jaren. Ja, ik geloof vanaf de eerste was in Amersfoort. In 79 geloof ik loop ik al alle Roze Zaterdagen af. En u ziet er schitterend uit. U heeft zich tenminste, ik voel me een beetje underdressed zoals dat heet. Prachtig. Waarom is deze dag voor u zo belangrijk? Dat is nog steeds zo belangrijk voor iedereen. Alle homo's is het belangrijk. Om op te komen voor jezelf, maar ook voor de mensen die in het buitenland verdrukt worden. Ja. Want we worden nog steeds... voor de wet is het allemaal keurig geregeld, maar voor de rest niet hoor. Er moet nog wat gebeuren. Heel veel. Maar dat zit in de kopjes van de mensen en dat krijg je er niet meteen weg. Nou, blijven we aan werken en vandaar is een Roze Zaterdag dit keer hier in Leeuwarden, Friesland. Ontzettend veel plezier. Ja, dankjewel. Leuk wel. En dan zit ik hier van die hele grote Rijnbogenvlagen met Naomi. Naomi komt uit Eindhoven. En Naomi, waarom ben jij hier vandaag? Ook omdat ik het leuk vind en omdat ik twijfel op wie ik val. En ja, ik ben dat nog gewoon een beetje aan het uitzoeken. Dus ja. Wat spannend, want hoe oud ben jij? 13. 13. En heb je al een idee naar wie de voorkeur uitgaat? Of hoe ontdek je dat eigenlijk als je 13 bent, op wie je valt? Nou, ik heb ooit met een meisje gehad. En dat vond ik heel leuk. En toen kreeg ik met een jongen. Dus ik zit gewoon een beetje te twijfelen. Want ik heb nu met een jongen, dus dat is, dan... Nu verkering met een jongen? Ja. Dus dan, ik vind het een beetje lastig. Maar ik denk dat als het uit is, dat ik ook meisjes wel weer heel leuk vind. Zou het kunnen zijn dat je misschien op beide valt? Ja. Het is wel heel mooi als je dat nu al zou weten op je 13e. Kun je daar makkelijk over praten met mensen om je heen? Ja, want ze accepteren mij, dus ja. Dat is fijn. Speciaal ben je hier naartoe gekomen en hoop je dan ook dat je hier met mensen daarover kunt praten? Of... Ja, eigenlijk wel. Of dat je kijkt hoe andere mensen dat doen? Of... Ja. En heb je al gesproken met mensen? Nee. Nee, je bent er vooral heel erg aan het kijken, zeker, of niet? Ja. En wat zie je dan? Nou, gewoon mensen die... Ja, hoe zeg ik dat? Gewoon,
Mensen die trots op zichzelf zijn. Ja, dat soort dingen. Mensen die, vrouwen die een relatie met elkaar hebben, mannen die een relatie met elkaar hebben, die gewoon hier eigenlijk de liefde vieren. Ja. Eigenlijk is dat misschien ook wel het belangrijkste, toch? Ja. Ik wens jou heel veel sterkte en succes met jouw zoektocht. En het is wel zo, als je en op jongens en op meisjes valt, heb je wel heel veel keus. Ja, dat is waar. Oké, dankjewel. Een hele fijne dag hier in Leeuwarden, de City of Love. Dankjewel, Naomi. En nou is de vraag, of ja, kom even naar deze kant uit, kom even naar deze kant uit. Het wordt even rennen voor de cameraman. Ja, het is een beetje een zoekplaats. Kom maar even, ik zie je bij een prachtige roze, ja, wat is het eigenlijk, een toog. En het is het begin van de informatiemarkt. Ja, kom maar deze kant uit. En terwijl de meesten hier geer komen, hier in Ljout. Ik vind het echt een hartstikke fijne, heerlijke bedoeling hier. Oh, ik ben een beetje viervoort. Jerry, je met mij nog? Ja, come a little bit closer. Come a little bit closer. Yes, you made it through the pink rain. Come. Let me hear it. Where you're from? I'm from Jamaica. Jamaica, all the way from Jamaica. Yeah. How did you came to Leeuwarden? Well, I came here to seek asylum. To? Seek asylum here. Yes. Partner. Yes. Yeah. And being here, it's a good choice for me, because where we're from, we're not accepted there for our lifestyle. So that's why we're here to be somewhere safe. What is your lifestyle, can I ask? We're a lesbian couple. This is my partner behind me, Michelle. She's right here hiding. But where we're from, it's not safe for our lifestyle. No, it's not. We have to come a little bit closer to that side because of the micro. Please join me. Join together. You're wonderful. From Jamaica, now here in Friesland. How is the life for you here in Friesland? Oh my God, I feel so open. I feel so free. That's why we're here, to live our life. To have our family and to be more open and to have a happy life. That's what we're all here. That's all these are our friends. They're all here for asylum, and you're also based on the NEET gay. We're also this is it. Keep it, you can hold it. Niet gay genoeg 3.0. Stop de uiteenzetting van LHBT. Er is een petitie is er om te zorgen dat de LHBTI asielzoekers net uitzetten worden, die niet uitgezet worden. Ja, Mike, you can also. Mike, tell me what is going on? Jij spreekt Nederlands? Gewoon Nederlands, ja. Fries ook? Nee, dat niet. Oh, oké. Wij komen uit Groningen. We hebben een stichting LGBT Asylum Support. En we staan jaarlijks 350 tot 400 LHBT-asielzoekers bij die vluchten vanwege hun identiteit. We staan hier vandaag in het bijzonder voor een petitie Niet Gay Genoeg. 3.0, dat is de derde petitie. En heel veel mensen worden gewoon onterecht, vinden wij, afgewezen door de IND. En wij vinden dat dat moet stoppen. Wij zien heel veel fouten, dingen die niet erkend worden, dingen die wij wel zien. En mensen zoals deze mensen, heel veel van deze mensen vandaag die zijn afgewezen. En die zou in theorie gewoon terug moeten naar land van herkomst. Wat gebeurt er dan? Nou, wij schrijven dan individuele rapporten. Wij kijken alle interviews na. We gaan rapporten schrijven waarvan wij denken dat iemand wel goed heeft verklaard. Dan gaan we soms mee naar de rechtbank. En dan proberen we mensen weer opnieuw een procedure te krijgen. Ja. Niet gay genoeg de petitie, dus om ervoor zorgen dat die procedures beter gaan, dat er beter gekeken wordt. Please, could you describe us? I don't know if we can imagine, but could you describe us? If you go back to Jamaica, what would happen? Well, it's not safe for us in Jamaica because we have a lot of criticism against the LGBT community, and we're being pushed out from our country based on the lifestyle that we live. It's not accepted there. They're very homophobic. So, you know, most of us in the LGBT community, we got threatened. We have thrown words, and some been even beaten badly. So that's why we're here to seek asylum for a safer place. I understand. Today is a day to celebrate. It is a day to celebrate our flags. To raise our flag. Community. Yes. Yeah. So please, we are here for the Frisian television, also broadcast in the Netherlands. What would you say to the people here and from this province and from abroad? Well, for here,
what I found in Netherlands, these people are such nice people. We're accepted for our lifestyle. We can live as how we please. No one is there to be, be threatened or afraid to walk or being physically abused. We don't have that here. So for all, just want to thank you all for us to be being safe in your country. Thank you. And we can be our own self. Oh, thank you so much and enjoy, celebrate. Yes, good luck everybody. Bye bye. Miranda. Even vanuit een heel oor perspectief. Als je in een oorland bent, werd het net zo zelfsprekend is als hier. Mooi interview, Sipke-Jan. Bij mij aan tafel, zeg maar zeggen, Lenny Lap, voorzitter van de werkgroep Geloof en Homoseksualiteit. Nee, lid van de werkgroep. Alex Riemersma is voorzitter van de werkgroep Geloof en Homoseksualiteit. En ik heb dit hier meewerken aan de werkgroep van Sipke-Jan Bousema, vaders en moeders voor regenboogkinderen. Dat is mijn functie dit hier West. Ik ben even een beetje in de war, want ik verwachtte Alex Riemersma, maar die zit nog bij de Tjerketjenst. Daar ben je ook West. Hoe wie dat? Ja, weer geweldig. Weer prachtig, weer warm, weer hartstikke mooi in Ierwoord. Ja. Vertel eens meer wat er zijn is of wat het zo mooi maken. Nou, het weer vooral de warmte die er weer, met elkaar wezen, goede predikanten, goede woordvierders, gooit zijn eenling, mijn prachtige groep jongeren die echt hun oordeel hier, de vlaggen, de Rijnbogenvlaggen, 2 jongens onder een paraplu, het weer gewoon in één woord, het weer magnifiek. Want als je het klimaat beschouwen van de Tjerken in Friesland en de LHBTI plus skip, hoe is dat? Nou ja, daar heb ik mij dit hier mee bezig gehouden. Vanuit de werkgroep van Sipke-Jan Bousema en Toomba en Friesland Kleur. Dus de vaders en moeders, de moeders en vaders. Ja, daar heb ik met een Tjerken contact gehouden. Nou, je ziet gewoon de remonstranten, de doopsgezinnen. Daar werd het huwelijk ik al sinds 1986 gekend. Daar zie je een soort, daar is de warmte, daar is het geen item meer. Binnen de PKN zie je een soort diversiteit. Dat wil zeggen, Tjerken werd de LHBT plus groep wel aanwezig wezen en werd het nog een onderwerp is. Maar dat shitje is dit hier gewoon planten. Terug de actie van de Sipke-Jan Bousema groep. En daar heb ik mijn werkverdwank in dit hier. Dat is mooi dat je dat zegt. Het shitje is planten. Want wat zeggen de Tjerken die het net zo'n vlagen hebben? Wat is dan de argumentatie? Ja, zij zeggen naar de Bijbelse teksten. En heel zwart-wit wordt er dan zo'n... Ja, het is om een man en een vrouw om het huwelijk om te gaan. En men vindt het dan lastig... Als man-man, vrouw-vrouw relaties. Maar ze hebben ook moeite met al de orenletters. Of alle orenrelaties, als het net de norm is. Als het net heteroseksualiteit is. Maar dan zie je echt gewoon dat het gaat om seksualiteit. Ik denk, wat ik gewoon deze dagen zie, het gaat om de liefde. En God is liefde, zeggen we dan. En als er liefde is, dan ben je thuis. En ook in het kerken ben je dan thuis. En dat antwoord krijg ik? Dat antwoord krijg ik ook, want zeg in Friesland, zeg in Nederland, hoeveel kerken deze dagen de vlag uithangen. Dat is werkelijk geweldig. Ja, dat is ook de warmte die er is. De tekken voor heiten en mem, voor broers en zussen, omkes en tantes en de vreunengroep. Want die LHBTI-plus groep, ja, men zei dat is 6% van de bevolking. Maar als je zegt, nou, al die mensen daaromheen, die het echt bij de Rijnbogengroep jaren, ja, dan hebben we het over een volle grotere groep. En het is goed dat die grote groep dit hier in beeld west is, of nog steeds in beeld is. Want daar moeten we met elkaar naar zien. En wat veroorzaakt deze dag daarover, roze sneeuw? Ja, dat is toch dat we het er met elkaar over hebben. Dat die warmte even oer is al jaar heen gaat. Dat de broers en zussen, de heiden en mem, echt gewoon in sensie staan. En echt gewoon onderdeel uitmaken van de Rijnbogengroep. En waarom zetten jullie de safari?
waarom had ik mij daar zelf voor inzet? Ik ervaar vanuit mijn werk in het onderwijs dat het nodig is om het er met elkaar over te hebben. Dat iedereen er wezen mag. En het is nog steeds zo dat jongeren die uit de kast komen, of ook ouderen die uit de kast komen, eerst zoveel weerstand krijgen. En we moeten er met elkaar verwijzen. Ik vind trouwens ook heel mooi hoe rustig had je het zei van de worden shitsies planten. Er zit net een street in, maar er zit een opening in. Nou, dat heb ik dit hier ervaren en leerd met de werkgroep van moeders en vaders voor regenboogkinderen. Van laten we het er met elkaar over hebben als er weerstand is. Want in peteer, in gesprek, komen we volle verder dan als we rechts in hoe elkaar staan gaan. En dat ben hele wieze en vieren woorden. Dank u wel. Dankjewel. Ja, en prachtige bruiden pijlen wie ze u hier de waai richting de informatiemarkt. Je bent op de goede waai. Je bent op de goede waai. Ja, we kunnen allereerst goed vinden. Ja. Een boekje krijgen. Ja, een boekje krijgen. Ja. En ja, hartstikke mooi. Met de route. En je bent er echt op klaar, hè? Nou, dat is eigenlijk toevallig, hè? Ik heb gewoon heel vaak roze kleren aan, dus dat is toevallig, Joert. Ik heb er wel een beetje over nagedacht, maar toch een beetje, anders val ik er buiten vandaag, hè? Moet ik wel een beetje over nadenken. Je wil er graag bij horen. Er graag bij, uiteraard. Waar kom je hem bij? Ik kom uit Stiens, vlakbij Ljouwert. En dan? Culemborg. Utrecht. En wat brengt je hem te keren? Ja, we hebben elkaar ontmoet op Vliedel en al een tijdje samen. Dus we winnen hier in de buurt. De leefde. Ja. En hoe is die in Friest, jongen? Verschrikkelijk. Er is er ruimte voor verbeteren. Er is heel veel ruimte voor verbeteren. Maar ik kan het wel verstaan, ja? Dus het gaat de goede kant uit. Ja. Maar de leefde had die brocht naar Friesland dus. Ja, voor de liefde inderdaad, ja. Ja, en nu deze mooie dagen meepakken hier. Fantastisch. Ben je hem echt bewust je naar tak aan, Joert? Ja, ik hier van leerlingenjet, ik jouw les. En ik hier van leerlingenjet wat bekend van heb dat boordstien. Dus ik dacht, nou, wat hij wel even zien. Ja, dus dat. Nee, prachtig. Hey, hoe ziet het programma eruit? Wat wil je in ieder geval zien? We zijn nu eigenlijk een beetje aan het doorkijken. We wilden de optocht graag zien. Ja. Daar waren we echt heel benieuwd naar. En verder gaan we gewoon alle marktjes even langs. Het is wel leuk. Het ben ik van alles, alle je leeftijd, jong, oud. Dus dat is wel leuk om te zien. Ja, iedereen is op de been. Ja, iedereen is op de been. Sta je dat? Nou, je komt door de poort, dan kun je hem door de informatiemarkt. De boot, dan kom je hem straks weer om. Dus ik wens je een protte plezier. Ja, super. Ja, hartstikke goed. Ik keer nog even naar hierachter. Hallo, dames. Hi, hoe gaat het? Ja, goed hoor. Ja, hoor. Hoe vind je het met je, Joert? Gezellig. Ja, zeker. Oh, we moeten nog een beetje even deze kant uit, want anders dan ben je uit. Kom maar even deze kant. Waar kom je bij? Met Heerenveen. Heerenveen. Ja. En hoe is het in Heerenveen? Mooi. Beetje saai, maar... Mooi, een beetje saai. Ja, het is wel een mooie omgeving, maar niet te veel te beleven. Wat ben je van morgen? Vrienden. Ja, gewoon vrienden. Ja. Maar wel mooie Rijnbogen. Hier gewoon aan zonder, maar ja, als je hier bent kan je niet laten om niet te doen, hè? Hoe vind je hem dat zo'n dag er is als Joert? Ja, heel leuk. En dan zie je elkaar ook weer eens een keer. En ik vind het ook mooi dat ze het doen. Ja, inderdaad. Nou, dat bedoel ik. Nou, er wordt niet... Nee, steeds wel meer, maar niet heel veel aandacht aan besteed. Dus ik vind het mooi inderdaad dat er zulke dagen zijn. En hoezo is aandacht belangrijk? Nou, soms voelen mensen zich niet helemaal welkom. Dus ja, daarom vind ik het wel fijn dat er zulke dagen zijn, zeker. Jullie voelen je hier uit Heerenveen welkom in Leeuwarden, welkom in Friesland? Ja, zeker wel. Ja, echt wel. Heel belangrijk inderdaad. Soms is het namelijk wel lastig, maar hier is gewoon iedereen even zichzelf. En dat is mooi. Ja. En dat zou het heerlijk zijn als dat altijd zo was. Dat het altijd zo weer. Ja, we gaan ervan uit dat dat steeds meer komt, toch? Zei dat. Denk je van u. Daar focussen we u op. Protte plezier, dames. Hoi. Miranda. Ja, dan heb ik nou wel Alex Riemersma bij me. Hij hier nog druk in het kerken. Voorzitter van de werkgroep Geloof en Homoseksualiteit. Deze dag begon maar die kerkendienst. Ik vreeg het, kreeg ik al aan Leni. Hoe vier je dat? Nou, het was fantastisch, inspirerend, kleurig, fleurig, blied. Alle mensen helder blied. Zeg, dit kerken maaien werd. En voor u was het spannend hoeveel mensen zo nou komen. En die moesten daar nog inschrijven, moesten maar een QR-code. Het ging wel gesmeerd. We hadden een hele ploeg daarvoor om dat kleed te hebben. Dus we hadden 250 à 300 mensen in de grote kerk. En dan is die flink gevuld. En binnen nog speciale dingen zijn? Ja, de burgemeester had een heel mooi bewustzijn. Dat is City of Love. En die
verbindt dat met de Bijbelse leefde. En hij is ook lid van onze gemeente. Dus hij voelt hem ook heel dat thuis. Dat is mooi om dat te jaren. En die streelt dan eigenlijk uit. We moeten eigenlijk ook waar die City of Love in alle velden van het leven beleef. Dus ik in de Tjerken. Mijn vraag krijg ik al alleen weer van hoe zit dat met het Frieske klimaat in de Tjerken en de openheid naar de LHBTI-gemeenschap? Ja, dat is dreig om dat in zijn algemeenheid te zeggen. Er zijn een heel soort kerken en een heel soort verschillende richtings. Dus de mainstream, om te zeggen, de gemiddelde gewone protestanten zeg maar, en de doopsgezinden, die zijn remonstranten, die zijn heel open en inclusief, zoals wij dat nemen. Dus openhartig. In de Roomse kerken had een verschil tussen de strikte leer en de praktijk van gastvrijheid in feite. Dus dat jouwt wat van de spanning om die eigenlijk in oude kerkgenotschappen wil spelen. Want mensen willen natuurlijk toch voor elke nien Gods woord en Gods leefde beleefje ervaren. Maar ja, dan komt wel de vraag van, is elke nien in zijn eigen hoedanigheid, in zijn eigen gekendheid en in zijn eigen relatievorm echt welkom. En dat is bij u gelukkig wel zo. Maar de binnenkerken waarbij dat net, zei je ik. Zeker, dat klopt. En dat preuw ik, dat weten wie ik. Dat weten wij maar ook wel. En daarom is dan werkgroep als die van u direct voor bedoeld om mij die kerken echt in peteer te gaan, informeel peteer, kerkerie peteer, om geleidelijk om dat klimaat te verbeteren. Maar wat zei je dan in zo'n peteer? Oh, nou. We hebben al even, hè? Voordat je wat zegt, dan moet je eigenlijk eerst hartje van wat beweegt mensen om dit of dat te doen. En mensen beginnen altijd maar van ja, maar Gods woord is nou één keer. Hè? Mensen hebben een soort van gevoel daarvan, een soort van vestigheid van zo had het altijd west en zo is het nou nog. Maar ja, de woord veroordeelt en de interpretatie van de Bijbel veroordeelt en de beleving van de leefde veroordeelt. En in dat veld binnen wij dus dwaande en wij stellen dan eigenlijk dat de leefde groter is als de straffende wetten. We horen de leefde van het Nieuwe Testament of de algemene is groter als die straffende God van het Oude Testament. Nou, en in dat veld moet je dus hoe je maar ook weer vinden, een paard om elke keer zijn plak en ontwikkeling te gaan. En slag het dat? Komt dan die rond dat je zo'n peteer hebt en je gaat het op die manier doen? Ja, die rond komt geleidelijk om. We maken nooit mee dat mensen de doorticht houden. Dus je wordt er net altijd uitnodigen. Dus daar zit wel van het kleerkrijgen dat. Maar de dominee van de Moon, Nicolette Vlaming uit Jesterijn, die wennet met haar vrouw in de protestantse pastorie van de Jesterijn. En die had een fantastische tastspraak, meditatie houden, waarin ze echt zei van ja, ik ga een ontwikkeling terugmaken. En ik natuurlijk ook. Wel 50 jaar in, maar... Wat voor ontwikkeling? Nou, de ontwikkeling dat je denkt van er is bij mij wat onderhouden en ik ben alleenig. Want als homo of lesbo, je wordt er net binnen in een lesbo-huishouding. Tenminste, meestal is het net. Dus je moet eerst tot de besef komen van hé, er is wat. En dan van wat betekent dat? En dan wat ken ik ermee? En dan wat vinden de oren ervan? En pas daarna kom je van, oh ja, maar why not? Dus je moet toch een klik hebben, heb ik zelfs ook terugmaken. Maar de studentenpsycholoog en dan op een bepaald stadium is het zo van, oh ja, maar wat een gezeur eigenlijk. Nou, en dan kiest hij alleen maar warm, ja. En heb je dan altijd thuisveeld in de kerken? Ja. Ja, ik ben van oorsprong Rooms. Nou, daar heb ik afscheid van genomen en ik ben nu protestant. En in Greens wie ik dat, maar hier ook, in deze gemiddelde protestant. We zitten bij de main road, zo is het, maar de gewone middenorthodoxie, waarin muziek belangrijk is, waarin de ruimtewerking belangrijk is en de gemeenschap zelfs ook. Want hoe belangrijk is het dat die Tjerkse gemeenschap LHBTI omarmen, talit, de wijze lid? Dat is wichtig om een plek te houden in de maatschappij. En ik mij overvelden in de maatschappij het paard te wijzen naar het vreedzaam en liefdevol bij elkaar leven. In het verlangen en de hoop van diversiteit en van de omarmende liefde en het licht van de Heer. Amen. Amen. Dank u wel. Okay. Sipke Jan.
Ja, even een aantal passanten ben ik tegengekomen. Moet je maar eens even zien hoe mooi die eruit zien hier op deze roze sneeuw. En met alle kleuren van de regenboog. Wat zie je er mooi uit? Dank u. Hey, speciaal voor aangekleed volgens mij, hè? Ja. Vertel eens, wat is er aan de hand vandaag? Nou, het is vandaag Roze Zaterdag. Ja. En dan is het de bedoeling dat iedereen wat roze aan gaat trekken en regenboogkleuren. Ja. Hoezo dan eigenlijk? Weet je? Om eigenlijk de mensen een beetje te helpen bij dagen waar ze elkaar bij helpen, waar ze ook meedoen met elkaar. Ja, het is helpen, meedoen, dat iedereen erbij hoort. En je moeder heeft ook een mooie sjaal, hè? Ja. Heb je die hier zelf uitgekozen? Die heb ik van mijn oma gekregen. Echt? Wat lief van oma. Ja. Ja. Nou, wat een mooie dag. De operatie Fries heb ik begrepen, hè? Ja, klopt inderdaad, ja. Ja, je bent echt even hier naar het dak aan? Ja, even de stad in, inderdaad. Dus direct nog even lunchen in de stad en dan even een roentje. Dus, Je bent stralen echt, maar. Ja, even leuk met mijn comfort, dus ja. Wat vinden jullie van de dagen zo dit? Hoe vinden jullie dat? Nou, prachtig. Het is hartstikke mooi dat we eindelijk de Roze Zaterdag hebben. En dat de Pride is natuurlijk vorig jaar in Amsterdam niet doorgegaan. Dus het is prachtig dat we dat nu in Leeuwarden gewoon hebben. Ja. En het is heel belangrijk dat we er aandacht voor hebben. Het is heel jammer dat het nodig is. En dat blijven we vinden, maar we maken ons er hard voor. Dus sjaaltje om, stad in. Ja. En zorgen dat iedereen gewoon een mooie dag heeft. Ja. En dat je alle dagen van het jaar een beetje om elkaar denkt. Ja. Leg dat eens uit. Hoe doen jullie dat dan? Nou, ik heb geen idee, maar het is wel zo dat we altijd over hebben dat we vinden dat alles en iedereen is gelijk en iedereen is welkom. En je moet om elkaar denken, ongeacht wat voor kleur, wat voor gezindte, wat je voorkeuren zijn, wat je denkbeelden zijn. Ja, vind ik belangrijk. Vind je dat ook belangrijk? Ja, want ik vind eigenlijk wel dat iedereen bij elkaar moet horen. Ja, heerlijk. Nou, dat is fijn dat je er bent op deze dag. Ja. Ja, om dat te laten zien. Heel veel plezier, hè? Ja. En dat je mondhoeken maar zo blij mogen blijven stralen. Het staat je heel goed. Dank u. Veel plezier allemaal. Jij ook veel plezier. Doeg. Mooi, hè? Ja, prachtig. Geweldig. Daar gaat het het om. En ik moet van die prachtige ruimbagenzakken zeg ik hier. En naast mij zit Johanna. En ik zei krijg, hoe doe je dit? Johanna, parttime vrouw. Ja, ik ben parttime vrouw. Ja, wat houdt dat in? Nou, dat ik de ene moment Johanna ben, een paar dagen of x aantal dagen in de week. En de andere keer werden ze gewoon Johan ben. En parttime vrouw, dat valt onder de paraplu van transgender. En dat is een officiële benaming van wat ik wezen mij. Je staat hier helemaal stralend van me, dus deze dag is dit helemaal oké, of net? Dit is geweldig, ja. Ik ben samen met mijn vrouw, we zijn naar de circusdienst geweest. Ik ben gelovig. En we hebben een hele geweldige mooie dienst gehad. Kippenvel. Waarom? Ja, gewoon dat wij wezen maaien, ik in de eigen van God, dat we wezen maaien wie we binnen. En gewoon de dienst wie ik, maar alle erop en eraan. En vlaggen, ruimboogvlaggen, vertoning en gewoon de lezingen en de versjes, dat weer geweldig, super. Ja. Want hoe viel dat dan? Ja, dat voor mij viel dat als een, nogmaals geloof, het was een geschenk van God dat ik Johanna wezen maai. Maar alle liefde om je heen, van de familie, vrienden, alles om je heen. En ik zit zelf in het bestuur van het regenboogbelang van het Jerveen. Dus vandaar dat ik hier kwam binnen, maar ik hiek zoiets van, je wil gewoon bijwezen, Jood. Want is dat, wie dat proces, wie dat makkelijk om daarachter te komen en daar maar naar boeten te komen? Nee, zoals voor alle LHBT-mensen natuurlijk. Ik ga er mee worstelen. En ik vooral omdat ik in de cirkel te gaan. We gaan naar de PK1-cirkel in Heerenveen. En vanaf het begin is het eigenlijk, toen ik uit de kast kwam binnen, ik zit in de cirkel hier. Dus vorig jaar 11 oktober hebben we een dienst gehad met onze dominee in teken van het LHBT. En dan mocht ik als Johanna wezen. En wie de eerste keer? Dat was de eerste keer dat ik eigenlijk echt in de cirkel van Ouderskoot als Johanna kwam. En Auron is wie ik ouderling verzienst als Johanna. Ja, dat is natuurlijk super. Ja. Hoe belangrijk is dat? Ja, voor mij heel belangrijk. Ik heb zoiets van, ik maak het wezen en dan word ik uitstralen. Nou, dat doe je? Nou, dankjewel. Ja. En wat is het belang van deze dag hier nou in Leeuwarden? Roze sneeuw, City of Love? Gewoon omdat het nou bij u hier in Friesland is het zo mooi natuurlijk.
En dat het vorig jaar net terug. En ik denk dat het voor een hele hoop mensen hier in Friesland, de coming out, dat het zou wezen maar. Dat het voor u ook heel belangrijk is. Wat zo'n je zeggen, wolletje meisken die krijgen als jou op dat punt zitten nou van, wat wil ik? Kan ik part-time vrouw wezen of net? Of wat dan ik? Nou, ik denk gewoon jezelf wezen en net bang wezen dat je afwezen wordt. Want daar ben ik wel bang voor wist. Maar gewoon ondervan van hoe geweldig het is dat mensen je elke accepteren. En dat je zelf wel heel bang bent dat dat net gebeurt. En ik heb van heel veel mensen om je heen die uit de kast kwam binnen, die toch iets hebben van bang binnen om afwezen te worden. En dat valt toch heel erg mooi. En als je dan niet zorgt dat de cirkel helemaal vol zit met alle mensen van uw eigen mensen die op die manier uitdragen willen. Ja, dat is toch heerlijk. Om te wezen dat je wezen maaien. Dank u wel, Johanna. Wezen, maaien, waardje binnen. Daar gaat het goed om en daar moet het eigenlijk alle dagen om gaan. Sipke Jan. Ja, even voordat we verder gist. Wat gist hinnen? Ik breng de kara voor de Doensparade om kwartier te maken. Waar dansen in Friesland op jouw verschillende locaties gaat douchen. Douchen? Douchen, ja. Speciaal, want het is hartstikke roze. Ik voor roze sneeuw? Ja, ik voor roze sneeuw en ik voor de douche wat plak vindt. Ja. Mooi. Nou, het ziet er hartstikke mooi uit. Wat gebeurt hier zo meteen in? De bandjes zijn met mijn kaarten en die rennen er dan tussen en die gaan op 4 verschillende locaties douchen en zo nemen ze de kaarten mee en dit wordt een Aladdin kaart. Het moet nog even wat beter versierd worden, maar dat is hun thema voor douchen. Nou, geef me snel verder. We sjuggen het wel ergens in de stad hier in Leeuwarden. Lekker douchen. Douchen de wereld rond. Hartstikke mooi. Ik zeg 2 nieuwe gasten. Miranda? Ja, douchen, cultuur, literatuur, daar heb je het dan nou misschien hoor. Dat sluit mooi op mijn oor. En dit mag Sipke Jan net jaren, want die neemt aan deze dichtbundel in ontvangst. Jelle Krol, de geestaller van deze bundel, draagt de leefde oen. Waarom deze bundel? Deze bundel is vooral voor u zelfs om aan te gaan van daar is dus roze Friese literatuur. En dat kan ik helpen. Het had mij in de tijd geholpen om roze literatuur te vinden in de woordliteratuur. In de Friese literatuur weer er nog net zo volle. Er is nou heel tijd meer. En mensen hebben altijd een voorbeeld, een rolmodel nodig. En die vinden ze vaak in de literatuur. Ik zelfs had dat ik vond bij een schrijver als E.M. Forster, bij Michael Cunningham, bij een heel soort oren, maar in de Friese literatuur maar een heel iets beetje. Maar de laatste jaren is er toch heel tijd meer van te vinden. En waarom is dat belangrijk? Om jouw ziekpaad van sluit ik daarbij aan. En het is ook belangrijk om het te vinden in je eigen taal. De mensen, zo heb ik dat ondergaan. Soms voel ik in de Friese literatuur wel wat, maar dan gong ze uit terug de gries mij oer de grauwe. Want waarom? Gong de tjen mij daar krom van steen, want dan dacht ik van dit is echt net schreeuwen toch een man die dat zelfs mij maken had, of een vrouw die het zelfs mij maken had, maar een beetje een opline partour. Dat had ik onder oren zou voelen bij een onbetelde rekken van Orne Watman. Dacht ik van nee, zo is het toch net. Lieke goed, nou ik letter mij wat meer distantie als je denk ik van het is toch mooi dat hij dat dienen had en bezocht had. Maar zat het van mij misschien dreig wezen om in de hoed van een hetero te kroepen, zo is het oorsom denk ik soms ik wel dreig. Laten we dan inderdaad maar begrip van elkaar. Deze dichtbundel die wordt aan presenteerd. Joël, do heeft een van die gedichten schreeuwen. En do was dat gedicht ik voordragen. Daar ben je heel wies mee. Misschien is het handig om even te wisselen van plak. Want dan kan ik de microfoon er goed bij houden. Ja. Hoe is het voor jou om die daarop in te leven? Want do jij net bij de LHBTI, hè? Ja, ik werk bij de LHBTI. Ja, bij de B. Bij de van B. Ja. Ik val op mannen en op vrouwen. En het is voor mij een hele... Ja, vind ik heel erg interessant dat het juist met deze bundel dan... die kant weer bejochten wordt. Ja. Want hij stond daar nog in Fieneken in de Friese literatuur.
Nou, zo nu en dan kom ik wel eens wat zien. Maar inderdaad, dan is het de vraag van, wordt het goed? Is de presentatie is die goed of net? Dat is altijd een goede vraag. Dus ja, dat is altijd een interessante vraag, ja. Nou, we zijn heel benieuwd wat Stode van Makken heeft. Ik hou de microfoon bij. Joël Hut, dat is die dichtersnaam, dus introduceer ik die dan maar even. Geen dingo. Ja. Ontknoping. Mijn eeg valt op hem en hij schudt mij schen. Zuid er mij zien jermen sta, ik raan en verhut je. Mijn handen op zijn schouders, mijn lippen op zientes. Hij helpt het paas van mijn ouw, de ontknoping van mijn blauw. Mijn roos dit er los. Mijn vingers op zijn buik, zijn shirt aan de kant. Ik vreeg je, maar hij stiert mij ta. Voorzichtig ruit zich zijn hergens aan. Dan tast er naai onder, maar binnen hem krekt voor. Veel zien heunen, veel dat het ruint het. Dank u wel. Dank u wel en een heel soort succes dadelijks maar de presentatie van die dichtbundel. Misschien nog even Kim omheen houden voor de camera. Dat u nog even goed zien kennen hoe die eruit ziet. Do draagt de leefde oen, Theo het hem in beeld. Tierentank hebben we het aangepresenteerd. En dan Eddie Verzels ik te Cape. Ja, heel belangrijk. En een fijne dag, heren. Dank u wel. Sipke Jan. Ja, ik stier en het wordt hier langzaamaan weer drokker, want de boroten van de Pride die zullen hier weer omkomen. En ik krijg iets in mijn hand drukt. Leven, seks, drugs. Doorbreekt de stilte. Waar kom je in bij? Sorry. Geen Fries voor ons. Wij komen uit Venlo. Oké, dat doen we toch gewoon lekker in het Nederlands. Kan ik ook? Ja, Venlo, Limburgs wordt een beetje moeilijk. Ja, kan ik ook hoor. Schattenpommel. Die kennen ze wel, hè? Ja, die kennen ze wel. Ja. Vertel eens, wat is dit? Leven, seks, drugs? Seks, drugs is een bordspel dat wij als jongeren hebben ontwikkeld. Omdat wij zelf erg veel taboes met onze ouders ervaarden. En het is een bordspel wat het gesprek op gang helpt te brengen op een humoristische manier. Ja. En hoe is dat ontstaan? We waren met een klein groepje waren we gevraagd door een ZZP'er die ons daarbij helpt, zeg maar. En toen waren we eerst gewoon op papier bezig. Toen was het, er bestaan heel veel taboes. Hoe kunnen we dit makkelijker maken dat die taboes er niet meer zijn? En toen, mijn spel is altijd heel leuk en luchtig. En dat willen veel mensen doen. Dus toen dachten we, nou, dan bedenken we een spel om taboes te doorbreken. Hebben jullie dat zelf ook ervaren? De taboes? Ja, zeker. Als je dan dingen had en dat je ze niet te makkelijk of niet, zeg maar... Je zou ze niet zo snel aan je ouders vertellen dan aan je vrienden, zeg maar. Dan is het zo van, dit en dat. En dan aan je ouders is het... Ja. Dat vertel je minder snel. Heb je een voorbeeld van een taboe? Wat een taboe was? Alcoholgebruik, drugsgebruik. Als ik drugs had gedaan of zo, dan was dat wel dat ik dat aan mijn vrienden had verteld. Voor de eerste keer, zeg maar. Maar niet dat ik dan aan mijn vader ging van, ik heb gisteravond voor het eerst wiet gerookt of zo. Ja. Dat niet. Toch is het belangrijk om dat te kunnen bespreken. Ja, en in principe zou hij het niet heel verkeerd vinden als ik het zou vertellen. Maar het is toch, die drempel ligt veel hoger om dat aan je ouders te vertellen dan... Ja, snap ik. Ja. En hoe doorbreekt de stilte? Wat gebeurt er als dat gebeurt? Ja, dan zijn wij natuurlijk heel blij aangezien dan onze taak is voltooid. Want je maakt een bordspel en dat doe je ook, dat kunnen weinig mensen zeggen. Ja. En dan zijn wij ook blij met het resultaat wat wij hebben kunnen veranderen. Mooi. Jullie staan hier op de informatiemarkt, hè? En jullie trokken gelijk mijn aandacht. Ook omdat ik jouw prachtige hakken zag. Je moet heel even meebewegen naar beneden. Schitterende pumps. Welke maat is het? 44. Oh, maar let op, dan pas ik ze ook. Oh, ja, even winters. Ja, maar laat eens even kijken hoe je als man echt wel goed op hakken kan lopen. Zou je een kleine catwalk willen doen? Even, ja, doe maar even. Kijk eens even. Ja, en terug. En weer terug. Wauw, heerlijk zeg. Maar ja, ik zeg heerlijk. Hoe vind jij het om op deze hakken te lopen? Hoe is dat voor jou? Killing. Nee, ik ben het wel gewend. Dus ja, daar gaan ze eraf. Ik heb nog andere schoenen mee, dus komt goed. Maar gewoon het dragen van hakken. Ja. Wanneer doe je dat? Wanneer het kan. Met zo'n evenement, feestje, gewoon lekker. Ja, op school heb ik het ook vaker gedaan. Ja, ik vind het gewoon leuk. Dus, ja, wat geeft het jou? Moed. Het geeft me moed. Hij geeft me echt moed om gewoon mezelf te zijn. En dat is wel fijn. Ja. En
Vertel eens, je zegt het geeft me de moed om mezelf te zijn. Wie ben jij? Ja? Ik ben Casper, Donda uit Venlo. En ik wil dat mensen dat weten. Ik wil dat mensen dat zien. En ja, gewoon leuk, ja. Je straalt van oor tot oor. Nou, graag gedaan. Dankjewel. Ja, dat is de bedoeling. Ja, dat is de bedoeling. Dat is zeker de bedoeling van deze dag. Hoe meer kleuren, hoe beter. En stralen tot en met genieten. Groet in Venlo. Bedankt voor jullie komst. Jullie ook. Doorbreek de stilte. Mooi. Ja. En heerlijk. Die hakken, ik zucht ze voorbij rin. Ik vind het zelf ook altijd heel lastig op hakken trouwens. Maar goed, dat is weer een ander verhaal. Ik dacht, ik wil nog even met de vrouw van Johanna, de vrouw van Johan praten. Ja. Waar ben je? Lucie. Lucie. Ja. En wat bijzonder dat jullie zo samen op stap zijn. Of is het eigenlijk gewoon? Het is eigenlijk gewoon. Ja, dat doen we veel vaker. En hoe was die eerste keer? Heftig. Beetje eng. En ja, wat dat betreft ben ik daar nu veel meer aan gewend. Ja. Want hoe reageren mensen? Soms omkijken. Soms een beetje smoesen. En soms gebeurt er gewoon helemaal niks. Maar als partner van hou je dat heel goed in de gaten van wat er gebeurt. Dus ja, dat merk je wel. Volgens mij een beetje dubbel merk je dat. Van een beetje die speciale voelsprieten of zo, ja. Dat er gekeken wordt. Ja, juist. Maakt allemaal niet uit, want hoe is jullie relatie? Best. Ja, maar wel speciaal natuurlijk. Respect geen... naar elkaar taal. Echt respect naar elkaar taal. Ja. Van elkaar horen, maar rekening met elkaar horen. Ja. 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 En ja, wat nog meer, gewoon... hij en zij is mij lief. Hè? Dus houden van is dan een groot goed. Ja. En toen Johan voor het eerst vertelde dat ik als Johanna parttime wie, hoe vond u dat? Ik vond het doodeng en had zoiets van... ik was bang dat ik hem kwijt zou raken daardoor. En dat is gelukkig niet gebeurd, maar daar moet je wel wat voor doen. Hè? En we zeggen ook wel van een normaal echtpaar... Moet ik even stoppen? Komt de brandweer voorbij? Een normaal echtpaar moet het al pratende houden. Dat doen wij dubbel en dwars, zeg maar. Ja, dus heel veel praten. Veel praten en ik denk ook van elkaar het geluk gunnen. En wat dat betreft heb ik zoiets van naar nu Johanna toe van... ja, dat die extra blijheid als Johan Johanna is... dat ik hem dat gun. En dat je daardoor gewoon met elkaar verder kunt. Hè? En Lucie heeft me enorm steunt, maar het uit de kast komen. Hè, om het de familie te vertellen, Ja. vrienden en kennissen. Ja. En dat hebben we altijd samen dienen. En dat was super. Dan kregen we elke hele leuke reacties weer waarom. En zelfs mensen, eerst even een knuffel die dat nooit dienen hier. Als we vertelden van, dat wie gewoon Johan, maar dan vertelden we van, Lucie, dat dienen we samen vertellen van Johanna. Ja, dat hele positieve reactie is gelukkig. Ja, maar ik denk ook dat je het op die manier moet doen. En niet, gewoon samen. Nog één vraag. Gebruiken jullie mekaars kleding dan ook? In het begin. In het begin, want we hebben dezelfde maat. Ja, toch handig. Ja. Maar nu niet meer. Nee, nu niet meer. Op een gegeven moment had ik zoiets van, nee, dat is van mij. Er zijn grenzen. Juist, dat hek te dwaan. Ja, mooi. Ja. Ja. Hey, hele fijne dag. En je wacht je op de boot en die komen dadelijk twee, hè? Zeker weten. Oké. Dank u wel. Sipke Jan. Ja, ik zie mijn Margaretha, die zei even zien of het goed uitziet. Ja. Ziet er goed uit, ziet er goed. Ja, ziet er goed uit. Ja. Hey, vertel eens even, those zeggen stuurd op de livestream en toen? Ja, ik zeg je op een livestream in Huins, daar ben ik. En toen dacht ik, nou, dan moet ik al even een keer. Het is nou in Friesland. Ik ben zo vaak geweest in Amsterdam. En ik dacht, nou, dan ging ik nou even naar jou om even te zien of de bordjes aan te komen. Dat is zo gezellig. Ja,
Zeker. Ja. En ik gelijk mij een prachtige even onkleid. Ja, ik dacht dat het dan zo'n feestelijke dag is, dan moet je er echt even leuk uitzien. Ja, dat jet er wel bij. Hoe zei het voor jou, een feestelijke dag? Ik had het hele lange woord, hè. Ik kan het haast niet uitspreken, maar ik steeds maar even de gay community een heel warm hart daar. Ja. Vertel eens. Ik ga lang in Amsterdam wonen, dus ik ga een heel soort vrienden. Ik ga een heel soort mooie in hand. En ik vind het gewoon heel belangrijk dat mensen wijze kinderen die ze binnen. Waar zeg ik maar voor kiezen. Dus dat is voor mij het allerbelangrijkste in het leven, dus dat geldt voor iedereen. Ja. Is het voor jou zelfs altijd duidelijk? Nee, het is net altijd duidelijk. nee. Maar ja, daar kom je dan op een gegeven moment wel uit, ja. Ja. Wat wie het? In essentie al. In essentie ben ik toch gewoon een meisje. Ja. Meisje? Ja. Ben we dat net alle jaren? Ja, dat ben we alle jaren. Ja, in essentie ben we alle jaren gewoon meisje. Ja, en als je maar wijs kinderen wie je binnen, dan ben je gelukkig. En dan jij er ook bij. En dat is... Dat is zo belangrijk, hè? De bij te jaren. Ja, precies. Ja. En het gevoel dat we erbij jaren. En iedereen jet erbij. Iedereen jet erbij en iedereen moet het ook uitdragen. Daar hoef je net het in of het oren voor te wijzen. Iedereen moet het uitdragen. En dat is zo belangrijk dat je houden kunnen van wie je houden willen en mooien. Dus dat vind ik heel belangrijk in dit leven. En hoe viel het nou in plaats van even via de livestream nou hier te wijzen? Ja, ik vind het heel erg leuk. En ik wacht ja achter die boordjes. Want dan denk ik van, nou, daar komt de boordjes doen. Die mensen binnen al een feest vieren. Ik heb ook ambitie door stritten erin. En vanmiddag ging ik even naar de muziek. Dus ik vind het echt bijzonder dat het nou in Ljout is. Ja. Want ik heb lang in Greens wonen en in Amsterdam. Maar ja, ik ben nu ook wel lang in Friesland. Waarom op een plak. En dan is het toch mooi dat kind. Het weer wel een beetje hoe datum, vond ik zelf. Een beetje hoe datum? Ja, ik wil jij dat kennen. Dat het hier weer. Ja. Ik ga ze wel heel lang dienen. Ja. Maar ik vind het geweldig dat je hem al dat werkte voor dienen, dat je hem daar voor inzetten. En helemaal geweldig. Dank u wel. Nou is het moment. Ja, nou is het moment. En een hele fijne dag voor je met al je. Dankjewel, Doek. Ja. Ja, ze zitten hier al te azen op die Ruimborgenflessen, Sipke. Deze mensen uit Zeeuws-Vlaanderen. Jacqueline, Soy en Stefan, een hele reis gemaakt. Ja, dat was wel een ritje. Maar we hadden een fantastische chauffeur, Stefan. En die heeft ons heel veilig naar dit mooie gebeuren gebracht. City of Love. Serieus? Zo heet het, hè? Oké, dan moet je ook ergens slotjes hangen hier. Ja, misschien wel. Lijkt me een heel leuk plan om dat hier in te voeren dan. Waarom komen jullie speciaal helemaal vanuit de andere kant van het land nu hier naartoe voor Roze Zaterdag? Dit is onze eerste coming out eigenlijk. Ja, Pride zeg maar. Dus, en Pride. Ja. Vertel, eerste coming out. Nou ja, wij hebben altijd een relatie gehad. Hij is transman geworden. En ik ben gay. Dus dat is eigenlijk de eerste keer dat we zo... echt naar buiten en ja... Zo, jullie dachten, dat doen we er maar een eindje van huis. Ja, nou ja, het was het eerste evenement wat op de planning stond. Dus ja, dus toen dachten we van... we naartoe konden, dus... En lekker een weekendje weg, dus dat... Altijd een goed idee. En hoe is dat, die eerste coming out? Nou ja, heel spannend. Het was heel spannend. Maar ook heel bevrijdend en heel, je nou lekker in je vel zit en lekker de dingen kan doen die je wil doen. Dus dat is... Zit je nu lekker in je vel? Ja, zeker. Het is wel een zware weg geweest, dus... Ja. Een blok van je schouders gevallen. Ja. Hoe lang heeft dat geduurd? 35 jaar. Je hele leven dus? Ja, zo'n beetje wel, ja. Dus, ja. Dit is wel het moment dat je zegt, maar nu ben ik gelukkig. Ja, zeker. En heel veel dingen, stappen ondernomen en alles wat erbij hoort ook. En je merkt dan echt wel dat je dan echt jezelf bent. En al die tijd toch wel achter een soort van masker hebt geleefd. Dus dat is wel heel fijn. Dus. Je merkt dan wel dat Nederland nog wel bekrompen is daarin. En dat ze zo ver achterlopen. En dat het zo lang moet duren voor die mensen eigenlijk die daar vooruit komen. Vooral in de transgenderzorg dan. Ja. Dus dat is best wel... want ik ben zelf gewoon naar België uitgeweken. Omdat ik anders
ja, nog 2 jaar moest wachten eer ik eindelijk een keer geholpen werd. Dus dat... Ik moet even naar voor de morele support naar Jacqueline. Eindeloze steun en toeverlaat. Vertel, wat raakt je? Nou, dit is wel heel erg. Nee, maakt niet uit. Het is coming out. Nou ja, goed dat de wereld nog zo achterlijk in elkaar zit. En dat dit gewoon veel eerder had moeten kunnen. En eigenlijk niet alleen hier, maar ik denk ook voor alle andere landen waar het nog erger is. En nou ja, gewoon. En ik, ja... Het is een stukje ontlading nu. Ja, en trots. Ook. En liefde. Houden van of zo. Ja, dit is echt heel erg. Nee joh, dat maakt niet uit. Dat kan allemaal. Ja. En nou, dat. En dat er plek gewoon is voor iedereen. En dat het geen fuck uitmaakt gewoon. Maakt geen ene fuck uit. Nee, echt niet. Ik weet niet of je dat mag zeggen op de stream, maar we hebben het al gedaan, dus dat maakt niet uit. Maar het is wel zo, dat vind ik echt. Want hoeveel steun heb jij gehad aan Jacqueline? Nou ja, zij is wel iemand die heel ruimdenkend is. En gewoon, ja, je kunt er altijd terecht. Dus dat is wel heel fijn. En ja, het is gewoon dat je altijd ergens naartoe kan. En ook wel aan elkaar, maar het is dan toch ook altijd wel fijn dat iemand even net iets verder weg. Ja. Als je met iemand kan delen, is het altijd fijn. Ja. Dat is het, hè? Het delen, groter maken. Ja. Dat je niet alleen bent. Nee. En in het begin was het alleen bij met z'n tweeën. En dan op een gegeven moment, ja, dat moet eruit. Dus op een gegeven moment ga je dat uitbreiden en dan, ja, dan word je alleen maar gelukkiger. Dat is ook, ja. En wat is het fantastisch dat jullie hier vandaag met z'n drieën staan in Leeuwarden. Nou ja, ik ben heel erg vereerd dat ik sowieso mee mocht. En ja, ik vind het gewoon super. En ja, de wereld is toch één mooie regenboog. Laten we er met z'n allen eens een mooi feest van maken. En niet alleen vandaag, hè? Nee, gewoon leef het leven. Leef het leven, wauw. Nou, mooier gaan we het niet maken. Dus hier houden we mee op, Jacqueline. En ja, heel goed. En Zoe en Stefan, heel erg veel plezier vandaag. De boten zijn volgens mij weer onderweg. En geniet ervan. Leef het leven. En ondertussen komen je steeds meer mensen bij een war hier voor de harmonie. En we de foto's maken, de grote Rijnborgenvlagen, er komt steeds wat wien onder. Dat is hartstikke mooi. Die waait hier een beetje, ja, gewoon, die doenst mij als het weer. En 2 passanten ben hier. Maar geen Frieske leuk, hè? Waar kom je bij? Ik kom uit Kerkwijk, bij Zaalbommel. 200 kilometer hier vandaan. 200 kilometer hier vandaan. En een prachtige roze jas, maar was dat zo bedoeld of was het toeval? Ik heb een roze jas meegenomen, maar of het nou zo bedoeld was, dat niet. Maar toen dacht ik vanmorgen, ik trek hem maar aan, dan val ik op. Vertel eens, hoe komen jullie hier terecht? Zijn vader is hier geboren, zijn roots liggen hier. Dus, en hij wou altijd al een keer naar Leeuwarden toe om te kijken van waar zijn vader geboren was. Dus zodoende zijn we hier. Hoe heet die? Bouwer van der Spoel. Bouwen. En we hebben dus een hele grote familie. Ja. Want we hebben ook nog 2 hele grote boeken. Ja. Met de achtergrond van de familie. Want er zitten er een aantal neven en nichten en noem maar op die allemaal getrouwd zijn. Vanaf 1600 loopt dat zo'n beetje. Die eigenlijk in Canada zitten en Australië. De hele wereld. Ja, en die Australiërs die hebben het boek gemaakt voor ons. Ja. Voor de familie. In eerste instantie was het 1 boek. Naderhand zijn het er 2 geworden. Ja. De roots liggen hier. En de roots liggen. De roots liggen hier. Op zoek naar de roots. Ja. En dan kom je terecht op Roze Zaterdag. Ja. De eerste grote viering hier in Friesland. Ja, het verbaast me wat er allemaal Vertel eens. is. Ja. Nee, ik vind het gewoon indrukwekkend. Dus het is mooi. Dus, want? Ja, nee, het is gewoon mooi. Dus ja, wat wil je nog meer? En ook, we zeggen, door toeval komen we hier terecht. Dus. En dan denk je, hey, dit pikken we ook maar even mee. Dit pikken we ook maar even mee, zo is dat. Geluid loert Jerk. Het voelt alsof de boten weer wat hier naar tak komen. Maar ik ga ze nog net zo. Het voelt een beetje Sinterklaasgevoel. Protte plezier, Joet. Dankjewel. En geniet van de roots. De Friese roots. Ja, dit ben ik de Friese roots. Er gebeurt van, zullen we eens even zien wat er gebeurt? Ren eens even mee.
Er binnen alle mensen en die sjuggen wat. Hallo, hoe is het met Jim? Wel goed. Ja, wat is er prachtig uit? Bedankt. Hoe is deze dag voor Jim? Geweldig. Hoezo? Ja, iedereen is hier gay. Ja, iedereen is gay? Ja, iedereen is helemaal zichzelf en zo. En het is echt helemaal geweldig. Waar kom je bij? Wij komen uit Dokkum. Ja, Dokkum. Ja. Ah, Dokkum. Ja. Daar hing je echt een proto-Rijnbogenvlagen, hè? Ja, klopt. Inderdaad, ja. Hoe is dat voor Jim daar? Ja, echt, het voelt helemaal alsof iedereen die accepteert en zo. En dat is wel echt een heel geweldig gevoel. Ja, dat is... We een beetje uit tot de Rijnbogenvlagen, ja, de grootste. Hoeveel? Ja, ja. Ja. Nee, maar dus dat is wel belangrijk voor je? Ja, heel belangrijk. Ja, het is wel fijn dat er zo volle mensen nou laten zien van hey, je mij de wes, we supporten je met en dat voelt wel heel goed. Wie dat oors? Ja, dat wie wel oors. Maar ik had zelf net heel erg les van horen, gelukkig. Want ja, al mijn vrienden die zijn heel supportive. En ik wie bijvoorbeeld op mijn vaders squallen, wie ik een van de eerste die uit de kast kwam. Ja. En toen volgden al snel oren en die waren wel heel supportive en zo. Maar als we bijvoorbeeld hoe stritten rennen, dan krijgen we nog wel eens te jaren van homo's en dit en dat. Maar ja, het gebeurt nog wel. Gebeurt nog wel. Ja, en op welke squallen zit het? Ik zit nu op het ROC Friesport, hier in Ljouwert. Nou in Ljouwert. En waar in Dokkum hast je op squallen zit? Ik ga een tijdje op Dokkum gaan zitten. Ja. En dan heb ik net nooit weer in Boetenpas te gaan. Ja. Het is voor mij geweldig om dat te jaren, want ik ging op het Dokkum zitten. Maar ja, ik dwarde toen nog net uit de kast kwam. Ik ben toen op het Noordwind uit de kast gekomen. Ja. En iedereen wie al heel snel heel erg acceptabel en zo. En je weet misschien mevrouw Lap wel. Ja. Leni Lap krijgt hij nu ja, zo'n... Klopt. Die ziet dus ook bij ons op school en dat is echt mijn grote voorbeeld geweest. Oh, ja? Ja, we zijn kijken even naar haar tagong om even te bedanken. Want, een voorbeeld in de zin? Om toch uit de kast te durven te komen. Want zij wie uit de kast kwam, al heel lang lien, op school en zo. En daardoor hier we wel van oké, het kind wil gewoon. Het is gewoon veilig om het te doen. Dus dat is wel, het is wel heel belangrijk geweest. Het kind wil gewoon. Ja. Groot plezier, Joert. Ja, ik wie even op wij, mooi om je hem te zien, maar ik wie even op wij wat hier achter de Rijnbogenvlagen gebeurt. En jij er, wat krijgen we nou? Dit is een heel korps hier kleer. Ha goeie, het zitje mooier. Ja, dat is even schrikken. Omroep Friesland, vertel eens even, wat zal er gebeuren? Ik heb geen idee, we gaan hier optreden. Oh, dat wel? Ja, dat wel. Maar optreden? Speciaal voor deze dag? Ja, klopt. Ja. Vertel eens, hoe kan dat? Sorry? Ja, en we werden uitgenodigd en toen gingen we hier naartoe. En ik moet even voorzichtig over instrumenten heen, want het is hartstikke mooi. Waar kom je in bij? Waar ben je? Uit Leeuwarden, we zijn pasveerkorps. Ah, pasveerkorps. Ja, die kennen we en die kennen goed luid maatje. Ja, je kunt goed op de trommel slaan. Ja, wel redelijk, ja. Wat zullen we jaren samen hier? Muziek. Mooi, gelukkig. Hey, en dat we dat doggen hier op Roze snijden, hoe is dat bijzonder van Jim? Hoe is dat van Jim? Ja, het is natuurlijk leuk om hier te zijn en weer optreden in Leeuwarden, in de stad waar we vandaan komen. Ja, dat is heel erg leuk. Ja. Nou, we kijken uit naar jullie bijdrage. Ja. Wanneer zullen je hem? Weet ik niet zo goed. Al een kwartiertje, denk ik. Een kwartiertje? Ja. Oké, hartstikke. 1:30. Ja. Proto succes. We zullen je meer. Miranda. Ja, we wachten hier op de boten die elk moment weer waarom komen kennen. En dan hier stappen de meesten dadelijk uit. Ik zag jullie net ook mooi zitten. Waarom staan jullie hier vandaag? Nou, eigenlijk een beetje voor de gezelligheid. Vooral voor de gezelligheid? Wel voor de gezelligheid, ja. Jullie gingen anders naar Amsterdam, toch? Ik ben wel eens naar Amsterdam geweest. En nou hebben we hier in Leeuwarden, hebben wij voor het eerste prijs. Nou, hartstikke geweldig. Waarom? Nou, gewoon, Leeuwarden, we hebben ook wat. De sfeer, de gezelligheid, de stad, alles. Alles. Ja, toch? Hebben jullie ook iets met de LHBTI? Nou, ik zelf niet, maar ik vind wel dat iedereen moet kunnen zijn wie die wil zijn. Dus dat wil ik wel even ook uitdragen. Ook supporten? Supporten, dat meer, ja. Gewoon wees wie je bent, wees wie je zelf wil zijn. Zo simpel is het eigenlijk, hè? Nee, maar je mag het wel zeggen. Je moet het wel zeggen. En dat vind ik gewoon wel. Ik wens jullie heel veel plezier, want het wordt hier steeds drukker en drukker. Dus volgens mij gaan de boten weer komen. Dank jullie wel, dames. En geniet ervan gewoon hier in Leeuwarden, City of Love, Roze Sneun. We doen nog even verslag via de livestream. En Sipke Jan.
Nee, Cyprian, nee. Net iedereen wil in beeld natuurlijk, maar zien of haar verhaal. Jullie mogen weer naar jullie plekje toe gaan hoor, want de organisatie, dank jullie wel hè. De organisaties... Je pakt ze gewoon bij de lurven, Cyprian. Ja, ik pak ze, maar we hadden even weten, hoe zit het bij de boten? Ja, ze komen er bijna aan, dus het heeft allemaal gered, dus ik ben blij. Ze komen er bijna aan. Dus, Dat is van de organisatie, hè? ja, klopt. Dat klopt. Ja. Maar ze komen er gewoon. Ja, als je nog even wacht, dan hoor je het misschien straks wel. Een hoop kabaal op die boten, dus ja. Ja, nee, oké, we gaan ze al doen. Maar we willen ze nog... Even, ik weet, dat is echt vrijwilliger bij het COC, hè? Kom er even bij. Ja, klopt. Maar zodra er een binnenkomt, dan ben ik weer weg hoor, dan weet je het even. Nee, dat snap ik. Maar ik wil wel even één ding even weten. Want we gaan maar een moedje tijdens de eerste netwerkbijeenkomst van Heidenem van Friesland. En toen kwam zo maar een verhaal. En dat rekken mij zo. Wat er gebeurt hier is in Friesland over jongeren. Kies me er iets over vertellen. Ja, de jongeren. Kijk, ik ben vrijwilliger bij de jongerengroepen. En, van het COC? Van het COC Friesland. En dat zijn groepen van jongeren van een jaar 16, 17. En als je gewoon ziet wat voor leed zij al meemaken. Uit huis worden gezet door ouders. Door dat ze onjuist bejegend worden, bespuugd. Gebeurt hier in Friesland? Ja, de Leeuwarden onder andere, maar ook daarbuiten, vooral daarbuiten. De dorpen eromheen, daar hoor je toch vaak dat ze dus niet op hun plek zijn. En dat is toch sneu. En wat kun jij dan doen? Nou, wij bieden ze dus een plek daar, zo, waar ze dus gelijkgestemden kunnen vinden. En dat maakt dat ze zichzelf kunnen ontwikkelen en dat ze sterker worden. En dat ze meer zelfvertrouwen krijgen. En dat ze dus daar ook wat tegen meer gehard zijn en iets weerbaarder zijn. Maar vraagt het ook iets van niet alleen van de jongeren zelf, maar juist van al die mensen daaromheen? Ja, zeker. Zeker vraagt het ook van de mensen daaromheen uiteraard iets. Maar je probeert het toch ook zelf natuurlijk op een gegeven moment wel aan te pakken. En dus op die manier daarmee om te leren gaan en gelijkgestemden te vinden. Dat maakt ook al wel dat je het makkelijker een plek kan geven. Maar het ziet niemand natuurlijk dat om zulk gedrag te vertonen tegen jongeren überhaupt, tegen mensen überhaupt. Dat is... Het op straat zetten van kinderen vanwege hun geaardheid of genderidentiteit. Ik vind dat door eigen ouders. Door eigen ouders. Ja, mijn ouders zijn hier trouwens vandaag, dus bij mij is het allemaal goed gekomen. Maar ik vind het, dat zijn toch wel de uitzonderingen, mag ik hopen? Nou ja, het gebeurt echt heel vaak. Nou, in Nederland gebeurt het meer dan je denkt. Ja. Bij ons in Leeuwarden, daar zijn dus kennen we er al 2 vrij recente waar dat bij gebeurd is. Dus het gebeurt gewoon nog steeds. En dat maakt dat wel zuur ook. Heb je het idee dat een dag als vandaag daar verandering in kan brengen? Ik denk dat het wel een mooie start is om ook meer tot nadenken te activeren. Dus je ziet iets voorbij varen, je hebt daar een mening over, maar je gaat er thuis toch over nadenken. En tenminste, dat hoop ik dat je erover na gaat denken. En dat je zegt van, joh, waarom zou ik zo negatief daar tegenover staan? Het is dus gezellig, het zijn mensen en het is misschien je eigen kind wel. Ja. Ja, ik vind het fantastisch. Ik vind het fantastisch dat er dan organisaties zoals COC Friesland er binnen, Toomba Ek, er binnen meer organisaties, Regenboogbelang Heerenveen, True Colors in Dokkum, er binnen lokale initiatieven waar mensen terecht kunnen, jongeren terecht kunnen, ouderen terecht kunnen, altijd even moeilijk is. En dat ze meerdere weten willen of gewoon praten willen of... Ja, dat is heel goed om te zezen, ja. Dat je altijd online stiepen vinden kennen. We keren dan het daar, COC Friesland. Ja, er binnen COC Friesland, Toomba is er, op Friesland Kleurt en op de Rijnbogenvragen van Friesland.frl instanties om ondersteuning te krijgen op het werk bijvoorbeeld. Of om het Rijnbogen onderwerp op de kaart te zetten. Dat is alweer mogelijk en dat is er. En Mike zit daar een broek van. Er is eigenlijk een luisterlijn bij Regenboogbelang Heerenveen. Gewoon even praten. Ja, dankjewel. Wij bedanken Succes. Ja, Jerritek. De boten komen er weer aan. Ja. En de diversiteit wordt veel hier in de hele stad. Wij hebben mooie gesprekken gehad. Ja, prachtig. Het is soms van die dingen, dat is magisch. Ja, dat trekt mij. Ja, waarom? Dat vindt mij net rijtje. Nou ja. Wat rekt hij nou, Cyprian? Wat mij rekkert is dat je zeggen dat mensen zichzelf wezen kennen. En dat net vanzelfsprekend is. En het is mooi om te zien dat het vierd wordt. En dat mensen zich blierd voelen.
Het is het mooiste dat mensen zich blijd voelen. Dat het trend wijzen kunnen, maar dat er soms echt... Ja, soms is er een verwekseling, maar dat het er al je wijzen kan. Maar vooral dat hij zelfs wijzen is. Dat is altijd voor mij, dat had me altijd record. En... ja, ik ga mijn ontwikkeling gewoon. En ik zei het correct, op mijn middelbare squallen dwar ik echt net te sissen van... Goh, ik vind misschien wel jongens interessant of net. En had ik dan verhalen van sommige jongeren... dat ze dat dwarren te sissen van... ik weet net hoe het zit. Of ik val op een jongen of een famke. Of ik weet net hoe ik me viel. Viel ik mij non-binair, dus viel ik mij een jongen of een famke. Dat er wijzen kan. Dat begrip, dat respect, die omarming, die zoektocht dat het er wijzen kan. Maar ook dat je blijd wijzen kan. En dat je, ja, man, vrouw, alles ertussen dat het er wijzen kan. En alles en iedereen zit hier. Ja, het wordt je steeds drokker. Het wordt je steeds drokker. En wat Ja. is het ook mooi dat meisje haar verhaal hier live op de omroep door te dwan. Ja, vooral dat. Die iepen hier is zo belangrijk. Ook als inspiratie. Vroeger hier in mijn tijd dat ik jong weer Jos Brink, Paul de Leeuw en die hadden. Wie in dat team? Nou ja, baanbrekkers wie het wel. Ik voelde mij daar net mee identificeren, maar het feit dat ze het eroverheen, dat het bepraatbaar werd, dat weer heel belangrijk voor mij. Waarom? Nou ja, omdat het er dan is. Het meiderwijze, dat is het. En Ian op televisie zei het dan? Ian op televisie zei het dan. En ja, ik had het van mezelf. Ik wil gewoon dat ik dacht van ja, als ik iets dwang kan, dan is dat het. Als ik een bijdrage wijzen kan, als we bijdrage kan wijzen kan om de iepen hier, om inspiratie te wijzen. En dan denk ik echt soms al aan mezelf als lied jonkje van vroeger, dan zijn meer en dan heet hij meer als het misschien op een jongen verliefd is, dan is dat net erg. En dan zei ik nee, dat is echt net zo. En een kop als een boei. En ik dacht, ze gaan me misschien wel terug. Maar ik ga altijd dat onthouden. En je krijgt verschillende reacties. Ik van mensen die soms zeggen dat ze een beetje kwaad worden. En vaak leidt daar iets achter nog. Misschien mijn eigen zoektocht naar die identiteit. Of naar iets wat ze nog in plak krijgen kunnen. Ja, dan is het belangrijk dat het oké is. En we hebben Leni Lap jet, hoe zij praat met verschillende mensen uit de geloofgemeenschap die er nog net ontdaan binnen om dat te omarmen. Ja. Daar het tiert van te nemen. Ja. En, er net een street van te maken? Nee, geen street. Nee. Ik viel het. Ja, Annette Huisman, die een documentaire over me maken had van de Rijnboogprofetie, die Rainbow Warrior. Die trouwens, ik even herhellen wordt, nog goed om te zeggen. Ja, en die had het echt een Rainbow Warrior. Dat is op zich mooi. Maar het gaat uiteindelijk, het werk gaat om verbinding. Om liefde, maar vooral verbinding, mijn maar. En ik ga echt mijn tocht gewoon. En vroeger tocht ik echt toen ik 16 wie en zoontje. En kreeg die in Amsterdam. En dan zeg ik de Pride en dacht ik, mat dit nou? Dacht ik, mat dit nou? Maar ik zeg iets in de gezichten van de meesten, sprankeling, blijdschap. Toen dacht ik, ja, dit brengt iets. En later had ik pas leerd van, ja, dat het belangrijk is om dat shin te litten. En ik moest het zelfs, ik heb hier echt nog zelfs een acceptatieproces. Want sommige mensen, wat ik in mijn jeugdjaren begreep ik deed wel zo'n verklaaien. En mijn toneelstukjes brotten zelfs. Maar dat iemand dat altijd wel wilde van mij en viel op dat moment een beetje vreemd. Maar later had ik echt begrepen van, nou begreep ik het. Het is een wezen, het is een zijn, het is echt je binnensa. En ja, dat is mooi. Dat is een ontwikkeling die ik mij maken. En dat oude mensen hadden dat ook. En dat je dat vieren kan, nou, en dat het er wijzen mij, alles, dat is prachtig. Ja, want daar gaat het goed om dat we dat vieren, dat elk wijze mooi water is. Ja. Dat elk van in haar mooi van wat hij wil. Ja. En dat hij hier hoe stritter in de kind, zoals hij of zij of wat dan ik wil. Ja, en dat het er alle wijzen mij. En de zoektocht en horen van. Ja, ik zal mijn man op ziekje samen en even. Ja, Blijf nog even buis, toch? Ja, zeker. We willen nou even zien. Ja, want... Sjug in die meesken, sjug in die ergen, sjug in die blijdschap. Dat er wijzen kan en dat viert mij. En hopelijk trok je het. Want hoe moet het verder naar deze dag? Blijf het vieren, blijf de vlaggen uitsteken, blijf erop praten, blijf sissen dat het oké is. Blijf bepraten op het werk, toch iets. Zorg je dat er punten binnen dat mensen zich veilig voelen. En het is mijn acceptatieproces en mijn emancipatie. Het is een werkwoord. Gelijkwaardigheid is een werkwoord, zeg ik wel.
En dat is echt mij dit zo. Maar die kleuren, hopelijk blijven ze er altijd. Een grijze massa, dat is toch niks. Lid die kleuren van de Rijnbogenje. Margot Vregie? Hoi, hoe wie het? Ja, het was geweldig. Het was heel leuk. Waarom was het leuk? Vertel, hoe was het onderweg? Sowieso is dit mijn eerste keer. En nou ja, ik ben nu met mijn vriendin en het is echt gewoon zo gezellig. De sfeer is geweldig. Het is gewoon één groot feest. En dat is gewoon echt heel leuk. Wat maakt het speciaal? Sowieso dat ik hier met mijn vriendin ben. Is dat de eerste keer? Of? Ja, echt? We hebben nog maar een paar weken. Dus dit is echt onze eerste keer. Waar is ze? Hier. Lieve schat. Oh, hi. Hey. Voor het eerst samen? Ja, wel inderdaad qua relatie en zo, ja. Ja. Was dat voor jou?
ik vond het leuk. Het is al mijn tweede, derde keer dat ik hier met deze dingen mee ben. Maar gewoon, ja, het is superleuk altijd. Wat betekent zo'n dag, Roze Zaterdag? Voor mij gewoon blijdschap en samen zijn. Ja, het is gewoon voor mij gewoon openheid en gewoon dat je dingen samen kan doen. Iedereen accepteert elkaar. Iedereen ziet er geweldig uit en zo en dat is gewoon mooi. Het is gewoon een hele leuke sfeer op de boot. Dus dat is ook van, ja weet je, dat doen we het ook voor. Nou, wat gaan jullie nu doen? Naar vrienden toe, die hebben We staan daar met de baby. Die staan daar helemaal. Dus en dan... even de stad in of zo. Ja, en waar komen jullie vandaan? Ik woon hier op mezelf, dus... en ik kom met vrouw. Dus ja, mijn moeder die zou... Woont gewoon in City of Love. Ja, precies. Geweldig, hè? Geniet er nog van, dames. Dank jullie wel. Supkian. Ja, ik sta hier prachtig. tussen twee prachtige vrouwen. En ik mis mijn eigen pancake. En ik kan vast iets lenen van deze dames. Ik doe het even een beetje in het Nederlands. Elle van Allende. Toen ben het wel in Ljout, hè? Ja, dat klopt. Ja. En ik had hier net station op stritten. Hoe komt dat? Ja, corona, andere hobby's, belangrijke zaken. Je kent het. Ja. Prachtig, wat zien jullie er prachtig uit, die Jansen. Gelukkig maar. Ja, uit Amsterdam, hoe voelt het hier Pride in Leeuwarden? Ik ben eigenlijk natuurlijk een Haagse, maar ik heb ooit mijn hart verpand aan een man uit Friesland. En sindsdien ben ik blijven hangen in Leeuwarden. Ik vind het de enige stad nog steeds. Eerste keer, zo groot, Roze Zaterdag in Leeuwarden. Het is niet eens de eerste keer hoor. 2 jaar geleden hadden we ook een fantastisch feest. Alleen vorig jaar ging helaas niet door. Maar 2 jaar geleden was het ook te gek. Zeker. Ik heb geleerd een drag queen nooit tegen te spreken. Dus alles is waar wat deze dames zeggen. Dan krijg je toch gelijk. Zo is dat. Goed, we duiken nog even het feestgedruis in. Want er komt van alles aan hier. En hier komen de boten alle jaar één voor één weer aan. En één van de meisjes die op de boot zit, dat is Carla. En ik heb van een week bij hem best, het ruimborgige gezin uit Itens. Hoe wie het op de boot, Carla? Ja, echt geweldig. Vanaf het begin al gewoon alle mensen echt om alle voeren al. Ik had het echt net verwachten. Dat ze appetiet al de stafvolle mensen op de bregen en hoe al steeds doen. Echt zo ontzettend leuk. Ja, en iedereen buiven en zwaaien. En nu is Ben helemaal echt roppen, Carla. Ja. Ik wil een beetje gênant überhaupt. Maar het was echt heel erg leuk. Ja. Top is ze daar maar die gezin. Ja, dan krijg je flashbacks van hoe het hoe wij zelf hier bij de eerste keer bij de Pride weer en nu Ben hunzelf ontdekten. En ja, dat doet je wel wat. En ik moet echt net al te vallen doen nooit denken dat ik gewoon de hele man, de hele dag een beetje te wijten gewonnen. Dat moet ik maar net. Het is een feestdag, hè? Ja, het is echt een feestdag. Ja. En iedereen is juist echt van alle verschillende pluimage. Van getinte mensen tot bleekskaten. Van bikerpersonen tot oude vrouwen in een rolstoel. En iedereen die is ongekleid en die zwaait mooi. Het is echt zo geweldig. Straalstroe, geniet nog even lekker na en de groeten thuis, hè? Ja, zal ik dan. Dankjewel. Dat wie Carla. Suppian. Ja, ik zie achter mij, ik zie hier Mrs. Leather Netherlands. Jazeker. Hoe gaat het met jou? Goed, het gaat heel goed. Je is een beetje Fries, hè? Een beetje. Lief beetje. Kom ze uit Tilburg. Ik kom uit Tilburg, dat klopt. Hoe wie het daar? Nou, vandaag ging het heel erg leuk. Echt heel erg leuk. Hoe staat? Heel veel warmte. Heel veel... het is gewoon superleuk om dit mee te maken weer. Vooral hier, vooral in Friesland. En lekker in het leer. Waarom is het belangrijk om dit zo uit te uiten en te zien te leren? Ik vind het belangrijk om juist ook vrouwen in leer zichtbaarheid te geven. Want ook leren is niet alleen voor mannen, ook voor vrouwen. Seksualiteit is voor vrouwen, seks is voor vrouwen, voor alle vrouwen. Dus dat is heel belangrijk om dat naar buiten te stralen. Prachtig, geniet van de dag. Gaan we zeker doen, dankjewel. Ja, en ik keer nog even terug, want de boten komen hier langzaam hoor. Hallo allemaal! Daar haast die Rijnborgenvlagen weer voor. Pop, masters even shared on grond. Hoppa! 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 Oh! De Rijnborgenvlagen kom je van alle kanten op. Mirka! Wat een feest! Ja, fantastisch, fantastisch. Het was echt ontlading na zoveel weken hard werken. Ja. Zeker. Want hoe belangrijk is het dat we dit nu hier doen?
Nou, zeg het zelf. Hè. Kijk hoe blij mensen zijn. Hoe geweldig ze het vinden. Nou, ik denk dat dat voor zich spreekt, Sipke-Jan. Ja, zeker. Een compliment voor de gemeente die dit altijd omarmd heeft. Zeker, zeker. We gaan weer door. Dank je. Heel goed, prachtig. Beetje schorre stem had ze wel Marca van Tumba. Daar haak de Rijnbogenvlag aan mij opzet. Hartstikke mooi. En het gaat je mooi, jong. Mooi. Prachtig. We zullen nog even naar de boten. Staat ze hier weer aankomen. Daarmee is de Pride haast aan de eind. Maar daarmee gaat het feest natuurlijk nog terug. Maar Sipke-Jan, ik denk dat we toch haast min of meer afsluiten moeten. Deze Ja, wij willen ook feest vieren. Kom nou lekker naar die auto. Toch? Meestal... Hansa! Eindelijk is hij hier. Eindelijk is hij hier. De speciale ruimbogen. We toosten op de leefde. Oh, dat vind ik mooi. Dat vind ik mooi. Hoe voest het? Ik vond het prachtig. Het is... dit is weer het bekend. De leefde dat we vrij wezen kunnen. Vrijwezen. In Friesland, in Nederland, overal. The City of Love. Ja, op de leefde. Op de leefde, Sipke-Jan. Dank u wel. Wat plezier. Dank u wel. Pas goed op elkaar. Hou van elkaar. En wees waar het best en waar het wezen was. Dit weer Roze Sneun vanuit City of Love.